SKS-kampioenschap. En daarin is de strijd heftig. We zullen hier het scootje van Drachten. Maar Jeroen Pietersma wordt mooi de tonnenronde kennen. Maar hier gaat het helemaal mis met Jenne Woord. Die bovenop Akkerum vat. En dat is net alles. Want bovenin, daar rekt het spul in de ties. En dit is het oorzicht van dat eerste cruiserak. Op 1, heel verrassend, het Lemster scootje met Albert Visser. Op tweede plek de Zuidwesthoeken. En daar dan achter Grauw. Maar dat moet werken worden. De zwudden met het diep stekken. Er zitten dikke poesters in de wien. En daar komen ze hier achter bij de jouweren. Want de scoort moet als de sodemieter los. De fok met 4 worden. Want oors gaat het hele zwikje over de kop. En is het echt eindoefening. Het gaat correct goed. Maar deze man, die kan achter ons zien. Albert Visser. Hij is zo graag om daar eens een keer te winnen. Maar zit natuurlijk achter hem dat er concurrentie is van zijn eigen neef. De oude Visser van Grauw. En de meeste hier zitten op de eerste rangen in het centje. Zitten deun op de wedstrijd, maar soms wat te deun. Want je leest de wedstrijd, boordjes in het water en Grauw, ja, die vat er bovenop. En als je dan denkt, we halen ze aan, dan hebben we hier een paar toeristen in het wedstrijdwetter. Het kent er al even bij. Het gaat vreemd in Grauw. Er wordt knoeterhard werken en Grauw rent in op de lemmer. De oude Visser, hij had altijd nog wel een paar trucjes achter de hand. Wat kan hij bedenken om toch nog die overwinning hierbij te sneupen? De lemmer leidt van begin tot einde eerste en mat verdedigen. En dat docht Albert Visser. Hard genoeg hoor voor een historische overwinning. Want de laatste keer dat het scootje van Lemmer won in Grauw is 28 jaar geleden. Ja, het wie dus Albert Visser van de Lemmer en net Douwe Visser. Ja, we starten aan, maar jij niet kijkt ik het 10 minuten Scott. We starten aan de Westbaan. Nog even kwart, Geel, wat hoort dat correct in, de Westbaan? Nou, dan hebben we een mooi cruiserak hier op Ier. Een prachtig mooi eerste cruiserak. Ze start mooi aan de oostkant van Ier de lijn. Dus een mooi lang cruiserak hier naar de Boppense Tonnen. En dan heel wind door de 10. En als het krijgsels van de morgen is, zit er dan misschien nog wel een slagje in op een pikmar. Naar de 2 tonnen ronde. En dan hebben we rond moet naar je stik, naar de zuidkant van Ier. Pakken ze dan een cruiserakje. En dan hebben ze 2 cruiserakjes. En dan, ja, die winst van het Steenbloed hebben een prachtige wedstrijd. En dat is wel, ik denk, een van de mooiste winnen hier op Grauw, als we dit zo horen kennen. Ook je staat naar onderen daar, naar die commentaarpositie, together met Elke Dijkstra. Als analist en Elke Dijkstra als de verste commentator. Ja, je hebt wel eens een keer wat leien hoor, bij de IFK's. Heel lang lien. Nou, leien is een groot woord. Dat was toch een protest toen? Ja, maar dan heb je voor je spul. Nee, dat vonden we daar. En dat we in mijn begin en Elke zijn laatste jaren toen moesten we beide van mij strijden voor lijfsbehoud. En toen hebben we wel een keer in de protestcommissie together zitten. Nou, we gaan nog weer een zwethakje in, dus we zullen zien. Je hoort het wel vol 2 uur. Ja, er komt ook geen winnaar. Nee. Er komt geen winnaar. Nou, daar hoe praat. Maar als het tippen, waar wint het van de midje? Hier op Grauw. Oeh, ja, dat kan de Jappie Vestersnets. Jappie Visser van Snits, die wint het. Dankjewel, een heel soort succes, Gele Tadema. Uw analist dus, Joert bij de wedstrijd, de allereerste wedstrijd die het zield wordt hier op Grauw. Die wedstrijd die begint door een paar minuten. Ik zou zeggen, een heel soort willen erbij. En ons aast. Kijk waar we staan. Oeroude grond. Duizenden jaren boven het water. Alles verglijdt. Maar nu veel te hard. Niet te bevatten. Mijn naam is Sander Veenstra. Ik ben boswachter voor Natuurmonumenten. En ik mag me bezighouden met het dagelijkse beheer in onze gebieden hier. Deze omgeving is uniek, vooral voor Friese begrippen. Ik ken Friesland vooral van open weilanden. En hier dit stuwwallenlandschap waar het oude midden de klif ook onder valt. Is toch heel iets anders. Op het klif heb je heel veel verschillende soorten. En dan heb je wel soorten in planten, in dieren, in insecten. En dat komt eigenlijk door die grondlagen die er op allerlei manieren naar boven komen. Je hebt hele droge stukken, je hebt juist heel natte stukken en alles wat er tussenin zit. En daardoor kunnen er ook heel veel soorten goed in gedijen. De zee is natuurlijk iets ongrijpbaars en dat had natuurlijk zijn invloed op het landschap. En tegenwoordig mist dat. En
het is niet allemaal gewoon gebleven en we kunnen alles beheersen als mens zijnde. En juist die woeste natuur, dat nu er niet meer is, dat lijkt mij wel een gemis. Ja, wij zetten gewoon als mens zijnde alles naar ons hand. En het heeft soms positieve effecten, maar soms ook negatieve effecten. Dus ook naar de toekomst toe moeten we er goed voor zorgen dat de planten en de dieren de ruimte krijgen om te groeien en te bloeien. En ook te beschermen. Want er is natuurlijk heel veel mensen die van het IJsselmeer willen genieten. En we moeten er ook voor waken dat het niet ten koste gaat van onze planten en dieren en onze leefomgeving. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Ja, welkom. Ik onder uit het schip de Neptunus zitten wij klaar voor de wedstrijd. En we sjuggen achter in het veld. Alle scootjes al heen en weer varen op de startlijnen. Ik zal de tijd er even bij pakken. Het is 6 minuten. Ja, zij binnen zenuwachtig. Gele binnen wij zenuwachtig. Want die is al van Boppen al draaft. En die zit hier ik naast mij. Best wel wat zenuwachtig? Nou, zenuwen valt nog wel wat aan. Maar hij krijgt onze de opkamer in de sleep doen we het wel een beetje piekenvel. En dat is dan wel mooi dat we bij z'n 4 binnen met scootjes zien. We sjuggen even naar het schot voor 4 minuten voor de startlijn. Of voor de start. Daar weer het schot. En nu nog 4 minuten. Het is 1086 dagen lien dat we hier voor het laatst zielden. Nou je dat zou nemen, dan is het nog volle lange lien liegt dat het een wedstrijd van de SKS weer. Het waar. Zullen we het er eens even door haar? Wat voor ziel waar hebben we? Ja, op zich prachtig waar. Voor het publiek geweldig publiek wat er nou is. Soort publiek. En mooi winkerig draaien. Maar hij draait wat. Hij gaat wat van west naar noordwest, van noordwest weer naar west. En ik denk de wedstrijdcommissie heeft het wel spannend, denk ik. Ook hem Sassur daar, maar de hand in de boezen. Dan ligt het er nog aardig relaxed. Arno, de wedstrijdleider hier van Grauw. De commissie mooi traditioneel in de mooie pakken, de petten op. Het is de wienstil, ik nog wat tan in mijn hak vandaan in de rin van de dag. Maar hij draait de wien, maar hij draait hier ik altijd wel een soort op Grauw, was net. Ja, met die BM heeft er, dat heeft altijd invloed. En dat, wat correct ik zei bij Arjan, het is wel, ik vond altijd wel een van de mooiste wedstrijden om te zien. Eigenlijk een van de moeilijkste wedstrijden. En alle complimenten voor de winnaar van Joert Noal. Maar dan heeft het heel goed in. En het zijn gewoon heel lastige omstandigheden om nou goede keuzes te maken. Maar we zitten op 3,5 minuut voor de start. Dit ben ik haast altijd nog de meest moeilijke momenten van een wedstrijd. Vond ik tenminste altijd. Hoe hier staat dat? Ja, het ben de moeilijkste, maar ik de mooiste. Tenminste, na het slagen ben ik de mooiste. Ja. En Sjors nog al hier in een centrifuge of in de draaimolen. Sjors al je draaien onder die start. Een plakje te zieken van wedstrijd start te wollen. Wat kun je tactisch doen. Ik ben prachtige droombeelden nu. Ja. En dat is Sjors ook mooi. Al je stuurboord of bakboord onder die startlijnen zielen. Ja, en dan maar een goede plakje en op het goede moment starten, dat is nog wel de kunst. Ja, we hadden dit hier prachtige droombeelden bij en dan kunnen we straks mooi de startlijnen. Ik even zien, dat is een denkbeeldige lijn tussen 2 boeien in. 2 rede boeien. En de startkorter loopt er altijd dwars op. Dus die kent precies hoe die lijn zien en die shut aan ik. Want ja, je wil natuurlijk op tijd bij de lijn wezen. Maar als je heel gretig binnen, kun je ik te betierd wezen. Ja. Nou, zeker met deze wien en deze auto's. Omdat het dan best relatief snel is en een relatief korte startlijnen voor een vliegende start. Als dan een valse start is het heel lastig waar we omkomen. Dus, want er ben een oer op een skippen of wal. Dus ja, En dat kun je hier mooi zien, dat er aan die zijkanten van de maar heel weinig uit erin is bedoeld. Ja. Om die positie te zieken voor de startlijn. Ja. Nou, wat wel mooi is met het nieuwe sticker bij die aanvliegroute bij de bovenste starttonnen is wel wat rommer dan oors. En Willem Zwager, de winnaar van 2018. Ja, dat was toen
Hier een heel goed hier, hè? Ja, eigenlijk. Ja, toen hier de kampioen werd kind. Want hier op Staren pech met het protest. Nog steeds net snap dat er dat verlen had. Maar die had ik goed voor seizoen. Dus die kende ik samen voor een verrassing sorry. En nou begint toch de wedstrijdcommissie wel een beetje te scoren. Van staat op 1 minuut 15 van de start hoor. En dus voor hun ja, ze moeten zien, hebben de lijn er nou goed in lijn. Hè? Ze moeten continu over de lijn zien. Nou, die wien skift het en hij skift het te volle. Hè? Hij draait te volle. Dan moet een startprocedure opnieuw insteld worden. Maar we zitten in de laatste minuut. En nu zien we al dat de skippen al op de lijn aankomen. Onderin Ljouwert. En de Boppe Drachten, die loopt dan al vrij dicht op de lijn. Er zit een groepje onderin. En we eens even zien. Zit al je Bob in? Ja. Ljouwert. Dit is wat ze dan ook bij surplus doen. Ja. Wat ze op een racefiets doen. De tuigen los. Nog geen snelheid. Op je positie bleven drachten. Die loopt het spul al aan. Ja. Het is nog 24 seconden. Die zet de ganger al in. Had hij zijn volle romte. Het is al aan de betierde kant. Ljouwert kan het hele spul opdrukken die wil. Die mooi romte vregen. Jenne Woord komt je van bovenaan inzetten. Nog 6 seconden, 5 seconden. Oei, ze zitten dicht op de lijn. En daar wie het schot van de SKS 2022 is begonnen. De piepjes gingen al hier af van alle elektronica die de start bijhouden. Maar het lijkt een skiënde start zoals het dan hier gelen. Ja. Van mij Huzem mooi voort. Akkerem je heel heeg. Ja, tja, Akkerem komt dan wat letter over de lijn in, hè, een paar seconden. Maar hij had dan wel het voordeel dat hij Boppen de hele flow het leidt. Hè. Dus vang je niet een les had. Nee. Maar als je juist op die beelden, ik wil, je ziet die BM daar in de midden van dit mooie, dat is mooi schema die drone al. En daaronder, onder die BM is wat minder wien. En daar verderop aan de onderkant van de hier is die wat meer wien. Dus juist toen die skip nou, die gaan wat hudden daar onderin. Er zit van met Drachten, Grauw en Lauwert. Dus juist hetzelfde, zo'n het kleur van het wetter. Ja, dat precies. De golf ja, de vlaag is juist. En dan hebben we hier de debutant. Ja, die komt wel heel let door de lijn heen. Ja, wel heel safe starten. Jouweren heel slecht. En dan hebben we het over Wout zijn. Ja. Die als debuterend skipper, die wordt voor het eerst. Hele mannen met er al achter de del. Ja, dat is weer dat is de hele man die gaat al hoe stuurboord voort. Ja. Dat is een teken dat er al net een goede start had, maar je kan nog een soort redden. Hè? Als je de wien en een goede slag krijgt en de rest houdt elkaar een beetje op. Ja, maar met name die BM, want er bovenin, daar staat gewoon wat minder wien dan aan de onderkant. En ik denk Lauwert en Grauw dat die heel goed voor binnen. Ja, want Grauw zit er onderin bij. Hè? Die hier kan net zien, maar Akkerem die start er heeg uit. Ja. Die kennen we nou even net zien. Dat met wel een skip wezen. Hele mannetje die gaat er dwars terug in. Hè? Dan zien we toch dat je een mooi koeltje staat. Ja, er staat meer wien dan je Bob in. Lemmerk, Zeevoort. Nou, Ljout kan er iemand achterdel. Ja. Want dat is het, was toch ze krijgt zo, dus als het dicht op elkaar zit en doos is bij de wal, dan meestal, of dan moeten de oren skippen, zeg maar, voor die door de wien gaan. Ja. He? Dan meestal om te vregen. Ja, als er net maar achterdel kist, dan meester voordeel, ondanks dat het dan nog een stuurboord lijst. Maar Ljout slag het net. En ik denk dat Drachten of Grauw is, daar helemaal reactie in beeld. Wat minder kaprenners. En ik dacht dat Jenne Woord, ik bij het kopbroekje zie dat die daar mooi voor het is. Jenne Woord zit er in de midden, toch de kostuurbord, maar Akkerem daaronder. En als je nou een goed joggen, de scootjes helemaal, ja, is correct voor het, maar links op het beeld, hoe volle graden leger die zielen kennen dan onderin. Hè? Dat ze de volle heger. De hele mannen. Klaas Westerdijk. Ja. Ik nog in je van de jonge hoeden. Ja. Een soort jonge skippers dit hier, hè? Ja, kom misschien ook omdat we zelf ouder worden. De skippers ik wel jonger. Ja, Klaas is eind 30, dacht ik net. Ja, maar ik denk dat hij treden hier, denk ik. Of terwijl hier, maar hij is nog treden hier. Dan hebben we
de broers Brouwer en Willem Zwaga en Ja. Westerdiek. Nou, hier de kampioen van het voorseizoen, denk ik. Jouwer. Ja. Dat net zat best wat nodig. Ik heb nu onderin bij de onderste startronde pas over de startlijnen. En X-Nits, die sto hier nog in de pool. Hè. Die is meer voort. Hè. Ja, Jappie Visser, dit hier. Mooi height. Douwen we achterop als adviseur. Ja, wat mij ervoor zeggen. ja mooi dat het... mooi dat ze dat zo doen en dat het we kennen, dat Douwer het wel. Ja, ik denk voor Jappie ik een hele goede toegevoegde waarde wijzen binnen die ploeg, binnen het schip. Want ja, het is net niks natuurlijk om de heer en meester van de laatste decennia op te volgen. En zeker dat het 10 height dan ik nog is. En dat is heel bijzonder, maar daar hebben we het net makkelijker van. Kijk, de wedstrijdcommissie. En daar zullen we steeds gaan, maar Gele, is het dat ik een noodgreep om... Nou, weet ik net. Ja, nee, weet ik net. Ja, wat is nood? Ja, ik vind het gewoon heel bijzonder. En als mijn familie zielig is, en dat is wel het SKS-koetje ziel, dat is mijn familie. En dat is gewoon heel bijzonder. Dat in weinig sporten of dingen werd dat is alles met die familie doorst. En dat, ik zit altijd de pieken ben wat heger als mijn familie doorst en het dalen wat dieper. Maar zorg je dat er wat meer pieken dan dalen binnen, dan gaat het heel mooi. Dan kun je nog een Jedi vieren. Ja, precies. We hebben het vinger nog net neemt, maar die zit ik in het kopgroepje. En als we dat nou eens een lieds oersje gemaakt zien, dan zit Grauw goed voorin. Grauw, Jenna Woord zit er goed bij. Hier zullen we Jenna Woord en Lemmer zit er goed bij. Ja, en die komt nog bij de wal. Wat ik wel een soort van verwachten, hè, Lemmer dit hier. Ja, ik ben aardig. Hij wil weer wat stappen zetten. Harry Amsterdam is de eerste week mei. Tweede week kinderen net, want dan ziet er dus net weken vanzelfs. En hier zullen we toch de Wienik wel aardig komen. En Lemmer, Albert Visser van de Moorn trof hem wel even op palaver. En hij vertelt ik even hoe zijn kansen. Mooi, lekker. Hè? Eindelijk wel los. Dat hebben we lang op wachten. En we winnen wel kleer voor. Dus maar dat heb ik vorige keer ik. En toen is het niet keer gebeurd. Dus maar nou zijn we los. Wat hebben die in de tarriering? We staan altijd gewoon eens trainingen dient en niks extra's. Gewoon staan elke hier. Vorig jaar heb ik gewoon, toen het mocht, heb ik wat teruggetraind. Maar ja, dan krijg je een wedstrijd. Maar dat is niet zo leuk. Maar ja, nou voor die zijn we wel los. Hoe is het met de bemanning? Hebben we een soort verhoringen? Nee, net zo vol gelukkig. Dat maar een stuk of 2. Dus ik ben elke aardig bij me blauw. Daar ben ik wel blij om. Want als het weer helemaal opnieuw beginnen moest, dan heb je wel even een werkje. Is ik tevreden over hoe het ontnotageert in de trainingen? Ja, zeker. Dat gaat hartstikke mooi. Die jongens het ook hartstikke goed. Dus er zit progressie in. En dat gaat hartstikke mooi. De Lemmers zit al jaren bij de Bopperste Rijtsie. 3, 4, 5. Ja. Ja, er zijn nog een paar treitjes heger zelfs, hè? Zo is dat. En dat wordt het. Maar ja, fijn. Dat is een alge hut. Maar ik zeg altijd... ze spreken maar wist kampioen van Dierikse, dat weet ik niet. Maar we hebben wel kans hebben. Dat zal geweest ik wel. Maar als het worden, dat hing van een heleboel factoren nou. En een goed begin? Is half werk. Dus we krijgen zelfs 3 in. Dacht ik zo. Ja, want doen we is de eerste hier. Ja, klopt. Ja. Dus vooruit maar. We zal zien. Dat wie de skipper van het Lemster scootje, Albert Visser, redelijk laconiek. Gele, ze kennen we mee. Ja, rustig en weet wat er toe gaat. Ik ervaren natuurlijk. Hè. Eerst op Drachten en op een Lemmer alweer nog leren. Maar ik kan aan een bakbord naar die Bopperse tonnen met grauwe. Eerst omheen hier met Drachten erachteraan. Want dit is wel tegenwichtig, hè? Ja. Die eerste boeironding. Ja. En het is toch Grauw die er heel mooi uitkomt. En kan die nou in één keer die tonnen berennen? Ja, Ja, hè? Ja. Hij
zielt hem ik heger, hè? Ze kniepen me wat niet aan. Ja, maar vakje hij is nog net helemaal om, dus hij is nog wat rom, dus dat redden ze wel. Oké, en dan is dit Jenne Woord. Drachten. Ja, Jeroen Pietersma, keurig. Oh ja, die is er mooi uit, Kaamsjes. Ja. De Winnie komt zelfs nog wat mooi uit. Nou, met een lietsbietje opsteken, maar... Ja, maar mooi. Net een meter te vallen. Het is het grauwste scootje. De heersende kampioen van de laatste 3 jaren. Die hier op eigen thuiswetter toch weer als eerste om de bovenste tonnen komt. Ja. Iedereen hier in het voorseizoen wat zielen zien. En drachten tot de goal. Ja. Ken. Bakboord, stuurboord. Het is Ljouwert die op bakboord komt en een heel soort kabaaltje. De scoort. Nee, laat Lemmer komt er gewoon. Lemmer lei op bakboord. Lemmer op bakboord. Ja, Lemmer en dan komt Janne Woord, wat dat zielt er nog terug. Het is maar mooi dat ik een analist erbij had. Nou ja, dit is Lemmer, ja. Ja, die wil hem net onder Janne Woord gooien. Nee. Maar wie dit een protestsituatie is. Ja, ik koest net goed genoeg zien, maar Jeroen had ik mij al bezield, hè. Ja. Ik denk net dat ze er wat van meet. En van mij hoeft het ook net. En het is ook lastig, hè. Neem we dit inschatten, maar dat altijd even helemaal stil valt te winnen. Ja, en iedereen wil gewoon op elkaar passen. Ze wil geen dikke punten hebben wij. Ja, wel protest. Ja. Zijn drachten. Nee, het zag er moeilijk als het toch is, dan is het toch net. En we zeggen ik verschinde me wel even in de kleur van het skip. Maar het Lemster scootje, dat vond net die voorrang hier. De scoort moesten ik 4 worden. Ja, en dan hebben we hier nou weer de volgende situatie. Huzum had hem stuurboord. En waar gaat draaien helemaal. Die mannen draaien en dan Ljouwert, gaat het goed. Nou, het is een protestsituatie, want als Ljouwert mag ik ervoor kiezen om terug te varen. Ja. En hij kan net terug varen. Nee. Tochten we dat de hele mannen er goed uitkwam, maar... Nee. Ja, die kan wat ophellen. En dit kost ik Ljouwert weer een heel soort tijd, hè? Want hij bleef toch even onder die turen van de hele mannen lezen. Ja, krijgt even, ja. Nou, Akram kan eronder terug. Ja. Maar zit best, nou, prachtig. En dan zitten we nou in de 10e. Prachtig beelden van Bob Hoor. Ja. Soort meesken. En ik weer wat boeren. Ja. Zien. Aftribune, hè? Dat is de Bob dat ken ik, opstaan. ja. Nou ja, dit gaat dan op een sympathieke manier toch. Ja. En schitterend om door die turen van Bob. Maar ja, het is even wat storing in de loft. Ik kan zien dat die 10 toch best wel op een wien is. En ik denk dat er achter ze misschien nog een slagje meidje moet aan. En dat is heel krap, hè, voor de mensen die de 10 net kennen. Want vertel eens even, hoe krap is dat, hè? Nou, hoe breed is het er? Mijn meter is 20. Houdt het wel op, denk ik. En als het dan een slagje meidje maar 80 misschien, dan... ja, dat gaat net door. Zeker dat er net helemaal op een wien is. En dan komen er ook nog weer orenskip. Ja. Nou, de eerste die komen er wel goed doorheen. En de tweede en de derde ook nog wel. Maar dan is maar die smarige wien voor die achterste skippen. Die kennen dat die daar een slagje meidje maar aan. En dit is de achterhoede. Die nou ik de 10 in schoot. En helemaal achterom is dat de Snekerpan. Ja, grauw mooi voorop, erachterom. En je kunt ook mooi zien hoeveel publiek er is. Hè? Dat is met het nije stik. Ja. Dan ben dit de laatste, denk ik. Ja. En dit is de orendebutant. Harmen Brouwer. Mooi, jonge Jan. Oud-scootje van Jelle Talsma. Ja, en daarvoor ik al in de SKS zitten. Er dan een heel soort eigenaars van. Een heel verhaal bekend en in een boek opschreven. Die had net een gelukkige start, Joer. Nee. Lang waren jouwer die in wel wat, die wil dan wel een keer goed doen. Ja, hege verwachtingen toch. Hier Harmen Selvik. Ik soort ons koetsje dienen. Ja. Zou dit nou... Ja, tuurlijk. Als het die is en dan maakt het net, maar dat geldt voor iedereen. Zowel voor Harmen als voor de jouwer. Ja, dit valt wel in.
Maar ja, dat moet toch in je trekje fitje. Als ik in al je hut, al de bemanning ben goed daar red. Dan ja, dat is zeker teleurstellend als dan als trekje en fitje om die eerste tonnen kiest. En de jouwer, die geeft ik tot de 10, die hier een goed voorseizoen. Heel verrassend in het voorseizoen. Heel goed, constant. Ik net in je wedstrijd er goed bij, maar zowel bij de sprintwedstrijden als Lemmerhooi, als de waterpotrace. Zijn ze er gewoon goed bij. Nou, ik is het mooi zien dat die wien op Pikmar toch nog krijgt en iets andere richting had. En dan op de I en in het 10. Of leidt er nog een tonne daaronder in? Daaronderin leidt nog een tonne. Daar helemaal, ja, en dan met de voorste scootjes. En ja. dan gaan ze op naar al iets kruisrekje. Ja, iets kruisrekje naar het starteiland. Ja. Daar leidt ik nog een tonne achter. En dan gaan ze door de site buurster hier. Ja, door het Nijensteek. Dan ga je dan verder weer terug. Ja. Het is Grauw die nou in het hele Lietse kruisrekje komt. Als je die tonnen daarachter Jenne Woord lezen, die als tweede om de tonne is. Ja, treden toch. Drachten zit er nog tussen. Zit Drachten er nog tussen? Drachten als tweede. En Jenne Woord rijden, denk ik. En dan Lemmer als fjouwer. En daar hebben we het eilandje waar het publiek en waar de businessclub en de sponsors op zitten van het Grauwste scootje. En die sjurren hun eigen scootje als eerste om het eiland heen is. Zielen daarachter leidt nog een tonne. Drachten. Heel verrassend toch ik wel, want het Drachtse scootje, als nou ja, wat door formules hebben, daar is ik van alles mooi gebeurd. Ja, die hebben we wel even onder handen gehad. En nou, dat doet vertutten. Vos zo nog net, met wat matig uitslagen. Maar nu, er zit ook een groene vlag in bedracht. Dat betekent dat die een protestsituatie gaan dat ze hun straf nemen. En dat ze sowieso 3 punten krijgen als de andere partij dat accepteert. Ja, dat is, en dat wie het akkefietje met Lemmer, hè? Dat zij daar hoe stuur wordt om die tonnen heen gaan en Lemmer geen rond te krijgen. Ja, maar dan moet Lemmer nog wel accepteren, dan zou die de vlaggen er nog uithellen moeten. Dat hebben ze dan net in. En dan gaan ze gewoon terug en dan is het alsnog, als ze het verliezen, 14 punten. Oké. Dus, dat is de spanning. Ja. Voor de dragsters. Wat doet Lemmer? En we shirt, ja, sarere vlaggen. Je hebt van 600 meter afstand. Ja. Maar je ziet, want Jenne Woord ziet er vol hegen en Lemmer rekken dan Drachten. Drachten draait nu. En Matt Lemmer. En Jenne Woord, wat doet hij? Die gaat erachter wel. Ja. Dit is die situatie. Rond voor de wal hiet dat. Drachten kent het verder. Nee, hij leidt ik bakboord nou, hè? En hij leidt nou bakboord, maar dan moest ik wel zoveel afstand gaan natuurlijk. Hè? Dus, ja. Ja, er wordt achter Drachten nog Del, maar die komt heel dichtbij. Ja, maar Lemmer draaien we door die. Zit die ook nog achter Jenne Woord Del? Oh ja. Ja, dat betekent het beeld al wat, hè? Ja. Want dat wordt nog een toer, denk ik, voor Drachten om die tonnen te hellen. Ja, want die Wien is hier natuurlijk komt van Grauw en die tweede er als een gek, hè? Vanuit het dorp. Ja. En dan zien we toch dat Grauw gelijk al een gatje slaat. Ja. En dat is natuurlijk heel fijn zien, hè? Ja, zeker. Die nou dat via de minste steek in. Dan heeft een gatje achter die. Hij steekt in les en die skip hem achter die. Dan, en het winstje stiert wel. Dus ik denk net dat ze die hier les joh. En dan had hij dus een
had hij u toch het hele seizoen wat zon in de eigen struit. Maar wat mindere uitslagen in de vaarwits met ze zich net bewust die in haar. Nee, absoluut niet. En zo grauw is wel, dat is net alleen nog zielen. Dat is ook skipper in. En ja, daar maakt gewoon ervaring van haar en oeren voor meidje en tactisch zielen. En zo grauw heeft een hele ervaren ploeg, een goede ploeg en een super skipper. Die is hier ook van maken, die kent dit als de beste. Maar die bij mij het reglement, mij tactisch zielen. Maar dat is hier ook grauw, maar hij is al 3 jaar kampioen. Ja. Wat is het grote verschil dan? Want dat ligt wel alleenheerser. Ja, lijst hier een wel. Ja, maar het is een combinatie van alles. En de skippen ben goed, maar dat deelt vooral. Het materiaal is goed, dat deelt ook vooral. En dan kun je als skipper, maar die met manning maken ze het verschil. En dat doen ze gewoon hartstikke goed. Ik ga zelf ook met Tammo Shield. Dat ben ik gewoon heel goede adviseur. En iedereen heeft goede adviseurs, maar het moet op een gegeven moment al hier bij elkaar passen. Al die 15. En het kan wel wijzen als er één nijbemanningslid of een oorbemanningslid komt erbij, dat dan die balans in die groep toch krijgt weer wat oors is. Ja, en die grauwsters doen dat gewoon heel goed. Want toen had het nou over adviseurs. En Tammo Oosterhoff is ook hier uit de Lietse bootjes. Ja. En we weten nog die hele tactische finish in 2018 toen ze Harman Brouwer nog op een lijn pakten. Dat kwam ik uit zien hege hoe het waai. Ja, Sitse Brouwer van Heerenveen pakten ze toen. Ja. En Pieter-Jan Posma, ik een Olympisch kampioen. Ja. Zielt nou net Olympisch kampioen. Nee. Dat weer een antennelengte wat er misging. Maar hele goede zieler. En dit waren hier nog wel eens een keer wereldkampioen West. Ja. Die zit op Langwaar. Wat ken die sokkerman wel op zijn scootje? Ja, maar het gaat erom hoe had Harman Brouwer die balans binnen die groep van Langwaar. En als je dat team had rennen en dat Pieter Jan daarbij past, of Pieter Jan past erbij en gewoon die 14-15 man is een team, dan maakt het net zo vloeit water het is en waar komt erbij. Maar dat is gewoon in je ploeg. En dan maakt gewoon oerenmeidje, nutmeidje, zielen, onvaringen met elkaar krijgen, dus wat strubbeling binnen de groep krijgen en hoe komt het weer uit en dan dat bepaalt hoe sterk het in die groep best. En zo de zielkwaliteiten hoest het net te hebben, maar je moet het ook voor elkaar doen willen en voor elkaar doen op het moment dat het maakt. Nou zullen we Farwien, we zien de fokkeloert eruit, dat is die hele dikke houten beam die ze los in de fok zetten, om ze 4 mogelijk alle turen uit te zetten en alle wien op te pakken. Wat is hier de tactiek? Want we zien nou toch dat alles een beetje weer in elkaar sluit. Ja, Drachten en Jan Woord en Lemmer die zit toch in de achtervolging op grauw. Nou, dus juist daar is de loerte er net in. Die gaat toch een beetje loeven. Om toch maar vrije wind te houden, om die voortgang te houden. En Drachten zit er nog voor, maar Jan Woord komt wel dichterbij en dan lijkt het dat hij de wien wat uit de zeil neemt bij Drachten. Ja, hier is het duidelijk. De Drachten wil Janne Woord, maar hoeveel kennen je maar terug in, hè? Want op de stuit. Tot de wal in principe. De wal keert het skip, een bekende uitspraak. Ja, maar ze zien nog beide om. Ja. De gebroeders. Want in feite had er hier nou helemaal niks aan deze actie, hè? Want Lemmer profiteert je weer van. Ja, maar de volgende tonne is stuurboord om. Ja. Maar die luidt pas volle verder. Ja, hè? maar dan moest wel als Benz best, dan best Benz. En toen haast de wien haast uit de zeil, dus de hoest net met de gijpen, denk ik. Nee. Ja. Dus het... Want ja, we zullen nou hier kwam we de eerste rakje, hè? Hier, de 10, dat laat je voor is. En nou zullen we er onderdeel, dus je grauw er al achter de zietenbuurster hierheen, hè? Dat nijenwetter. En het nijdeel van Drachten en Jan Woord is wat ze zei heen gaan. En dan hebben we meer last van die wal. En daar onderin wat Lemmer zit. Dus die gewoon correct even wat meer wien. En dan kan het samen wezen dat Lemmer daar onder Troscoot vrij voorkomt. En dat zullen we nou gebeuren, hè? Lemmers coaches, hij mag nog wel even door die wien heen. Hij is er nog net helemaal vrij van. Maar er zit wel een gijp in. Ja. Grauw gijpt. Dus ja, dan lijkt Jan Woord in één keer weer de onderste. Ja.
En voor de mensen die nog nooit echt zield hebben, een gijp is dat het tuig echt in één keer verschurt. Die hele geek in één keer over het hele schip naar de andere kant van het schip. Hè. Grauw had hem nou al op stuurboord hingen. Ja. En dat is weer het voordeel, want dan leidt Lemmer nou boppen. Hè. Ja, die leidt nou boppen. Dus, en dat, als het boppen leidt, heeft geen last van de wien van oor. Nee. Nou, dit is dat spreekwoord, hè. Ja. 2 vechten om een been, dan gaat Lemmer ermee heen. Ja, we kennen nog wel een paar bedenken. Jawel. De wind uit de zeilen Ja, nemen. ja. Kom maar uit de scheepvaart, hè, al die spreekwoorden. Ja. Het tuig bij Lemmer gaat weer om, lijkt het. Ja, want die kreeg nog last van Drachten en wat, Ja. denk. Oeh, dit is een speeltje. Ja. Dan vallen ze even helemaal stil. Jarreveen leidt daar erg, dus die... En die maakt het wat... die haalt de wiener uit de zeilen bij wordt. En als je op een rijtje zit, dan ken je net zo volle dwan, hè. Maar zoals Jarreveen, die daarachter zit, het veen, die kan nog kiezen. Ging de boppendel of wat zo stoot aan in deze situatie? Nou, ik zeker in de eerste wedstrijd en de eerste raak, maar gewoon zien als naar voren komt. Dus net een volle horen, maar horen skippen zo snel mogelijk zien als naar voren komt. En als het in het klassement zielen wordt, maar ze gewoon geen dikke punten na. Dus dat Jarreveen, die leidt nog 5, denk ik. Die zal daar geen risico zien nemen. Die zal gewoon zien wie maakt die kant uit. En als ik bij deze ploegje omsluit en wat achter mij is, dat bloedt een gatje, dan in het kruisrak kunnen we het aan wel weer uitvechten. En dan zag ik Grauw alweer gijpen, dus Ja. de wind gaat hier alle kanten uit. Het is nog verschrikkelijk al wat daarste van, Ja, zal ik waar het zit er? zal ik het dat Janne Woord weer de betere papieren had van die fjouwer die achter Grauw de I op geren. Nou, met deze beelden kan ik zien, hè, nog 100 meter voor Grauw. Daar stiert weer wat meer wind. En dat ligt het, dat is ook voor de wind. Nou, als je maar dat hoekje helje via de wind en dan ligt het heel goed voor Janne Woord. Maar die fjouwer, die pakken nou wel een heel soort wind van Grauw. Hè? Dus hij moet er wel echt voor blijven om het profijt van het vrije gat te houden. Ja, ja. Nou, als je kiest ik bewust die onderkant wordt, hè, want Grauw kan op zich wel wat heger. Als je kiest echt die onderkant werd wat meer wind stiert. Tenminste, werd verwacht je dat wat meer wind stiert. Vaak is het zo, hè, dat denk ik dat de wedstrijd beslist wordt in het kruisraak. Dat is belangrijk en dat is ontzettend belangrijk. Maar ik deze vierde wien zijn steken, 60 krijg wel tussen bij de tonnen of krijg net. En dat scheelt me wel plakken. En gewoon meters die het wel of net omzielen moest. Ja, dan hebben we een kopgroepje. Voorop hield het nog Grauw. Er in de kopgroep zit Janne Woord, Drachten. En dan hebben we het over Jeroen Pietersma. Maar die had de groene vlag erin, want die had een protest van hem gekregen. En in het kopgroepje zit ik nog de Lemmer. En daarachter ons sluit nou Utvingen, ik ongen. Dat is Jurgen God. En dan hier op een rijtje. Dat is hier rechts onderin Akrum. En dan de middelste of dit is Huzum en Akrum en Ljouwen, denk ik. Hè? Ja, die trein. Dit is zijn die jouw koren op de ronde. Maar die Nariel kon net verder winnen, die kan door het meisje trein. Als je naar bovenin kijkt, Janne Woord nou. Ik ken toch dat hoekje naar helje. En als je het Lemmer kijkt, die gaat er die kant uit. Het lijkt altijd via de wien, dan ben we er al. Even via de wien zielen. Maar dit is echt... Hier kiest wel het verschil, meidje. En dan wordt mooi precies welke tactische keuzes dat hadden niet elke keer maakt. En jouwer lijkt het alweer wat naar voren kan te hebben. Ja. Want dat skip wordt net zo heel heeg soms. Hè? De oorlog dus. Maar mooi een paar graden leger, dan stoot dat skip er oer betekent. Hè? Ja, hele hoge romsnelheid. Ik relatief grut skip voor als het vergelijkt is met de oren skippen. Net dat het dan meter grutter is, maar wel, ja, gewoon er zit een heel soort gang in dat ze hem goed onder praat hebben. Maar achter Huzum en Lauwert lijkt het toch wel dat Jouweren er al wat op schoot is.
Heel lang waar, Harmen. Gijpen. Maar zwaar, ja, zeker als de achterin zit, ja, dan was het wel die ordinarie, want daar was het hinnen. En dan is het net eerst dat het zelf een bultgang had, maar als maar iets meer gang heeft dan die overskip. Dan is Garau, denk ik haast. Ja, die zal hard bij die tonnen de ton, wezen, hè? ja. En die gaat dan... Het is een heel iets rakje. Boei 4 is dat. Dat is een liets cruiserakje, nou boei 5. Ja. En dan hier is het verder op de wiede hier. Zo staat ze van. Hier de boei kan er even tussenuit. Hè? Als het een lang cruiserak maakt. Ja, ja, misschien was het ja. Ja. Nou, het lijkt dat het Jenna wordt, het tweede plak pakken kan. Hangt er een beetje van nou heel gaat die tonnen leidt. Nou, het is nog wel een stukje. Een hard romte. Ja. Wel mooi met een nieuwe sticker bij. Dan krijg je een hele andere wedstrijd dan anders. Ja, want dan in de 10 kwamen ze elkaar ook nog eens een Ja. keertje in voor de wien. Hè? Ja. En hier zie ik deze situatie, hier in dat hachelijke situaties. Ja. Harmen Brouwer. Ja. Ja, Zit er nog wat in? Loert er naar voren. Ja. Zo, dan pakt er hem weer. Die spanning van die start is dan voort. Hè? Ja, En dan ja, ja. kerst, maar dan kerst, dan wist nou ja, start is net goed, maar nou kan ik gewoon vooruitzielen. Ja. Ja, spanning eruit en dan heeft niks meer te verliezen. Hè. Maar aan de tweede plak is een mooie street. Nu een woord die toch zijn eigen koers had. Grauw die dus koprenner nog gijpt. Ja, ik ben benieuwd dat Jenna Woord nog een eindje, ja, die zal nog wel wat omheen matten. Maar die rent ook gewoon. Maar daar toch krijgt ik weer wat meer Ja. win in natuurlijk. Hè? En dan best binnen skip. Ja, en die rent gewoon prima rak van Gerard Pietersma via de winst had. Dit slag het zat ze het houden. En dan komen ze er hier bijna op, denk ik. Grauwers eerste al om het hoekje. En dan zoals die onderin al de bovenste tonnen wel is. En dan heeft ze een prachtig cruiserak bij. Dan krijg je als je dat die wien. Ze zullen daar nog via de wien. En dan kun je aan de i op en ze in de wien. Maar er zit echt geen 180 graden verschil in qua richting. Dus die wien draait toch echt wel. Ja, dit zijn toch ideale zielomstandigheden. Misschien wel het publiek, de skip nog wel eens wat platter op het wettersje en broes voor de kop gaan. Maar voor skippers zit je er alles in, toch? Ja, ja, dit zijn een prachtige wedstrijd, prachtige omstandigheden. Zeker de eerste wedstrijd weer. Savisha en zeker met die twee hier dat er net zilt is. Ja, ben dit wel geweldige omstandigheden. Al het publiek er weer bij. Kan iedereen komen en zo dat het Winkra 5 6 is met Rijn en dan is het toch oors. En dit is gewoon ideaal. En Dan even een lietse tussenstand tot Safir. Grauw gaat het oprijden. Is voor de meute uitbleun en is als eerste om de tonnen heen kwam. Jenna Woord, die is twee plakjes, of niet een plakje voorbij. Die is Drachten, maar Drachten schuch ik even, die zit er nog wel tussen. Maar die zit net in mijn listje. Maar Jenna Woord is in elk geval Drachten voorbij. Ja. Daar zit het vingen. Ik vlakbij. Nou, die zullen we nou straks achter Jenna Woord het beeld is komen. En het vingen liep het hier ik gewoon wat onder Drachten Trotterzielen. Even zien hoe dat uitkomt bij de tonnen. nou, het is stuurboord om. Ik denk wel dat Drachten nog het tweede plak horen kan op Lemmer met daar onderuit rennen. En dan zo Jereveen als toch als vijfde blullen. Nou, die Leijek vijfde, die had in principe niks verlenen. Die hadden de loert er al uit. Ja. En die met Drachten sowieso voor aan Jan. En dan ging het er een van nou wat er nog tussen zitten bij de Lemmer.
Lemmer had de loert er nog worst in, die hadden ze er nooit uit. Dan maar wat minder snelheid de meidje. Want als die eronder zielt bij die tonnen, dan best zou je afvallen. Dan kun je er beter achterom. En dan heeft hij in ieder geval de mogelijkheid om in eigen koers te varen. Want het is dan het vinger dat je er een lemmer verschalkt. Ja, Hè? Die drukt hem ertussen. Ja, en dan liggen er toch wat drachten in een woord met elkaar een duel omgang. Toch een little loefdueltje. Dat Janne Woord er toch het best uitkomt en dat het dan het lemmer is die er met het been vandoor gaat. Nee. En Janne Woord dan als tweede om het tonnen. En dan hebben ik van de morgen even met de skipper van Janne Woordse scootje praat. Die al heel lang op het vinkertouw zit en ik wil eens een keer kampioen worden wil. Wil jij even naar wat hij te zeggen had? Ja, ik het hartstikke best hier. We hebben lekker aan het trainen geweest, binnen januari begonnen. Nou, uw ding is altijd dingen. Ik in de coronatijd, de jaren dat we net zield hebben we gewoon voorbereidingen dingen. Zouden we zeggen van nou, we gingen gewoon zielen, we zijn er altijd klaar voor. Nou, hebben wij gehoord een artikelbuis op de website. Er staat op, het gaat net zozeer om het scootje, maar volle meer om een bemanning. Wat vind je ervan? Nou, dat is wel jaren zo. Dus, dat is bij mij net oors. Hoe heeft die bemanning klaar gekregen? Ja, wij hebben gewoon onze eigen dingen doen en vroeger bedacht ik alles. En nu let ik het betekent door de bemanning. Dus ik ga knap even omzetten. En hopen dat dat resultaat biedt. Je wordt wel neemt als een van de favorieten. Oh, dat zou ik kennen, maar die horen treedt in welke favoriet als wij. Want, er zijn kenners die hebben hem geen zien op maar de trainingen en die zeggen Janne Woord rent heel hard. oh, hij is de laatste training op Wijnsdioen net jongen zeker. Dan verstappen ze die even, denk ik. Oh, dat zou ik kennen. Nee, maar Janne Woord en de jouwer worden neemt. Ja, boedensverlaatsters, hè, mooie scootjes, degelijk spul. Dat zou ik kennen. Lemmer, grauw, snits. Binnen al een stuk of wat. Haken hem. Er wordt wel eens zijn als Gerhard bij de favorieten niet heeft, dan begint er minder te zielen. Oh, daarom ben ik je favoriet. De druk ken er net om. Ah, daar komen ze nou wel achter. Ja, Gerard Pietersma. Zo kennen we hem een beetje of net. Ja, gereserveerd, weet wat er mee bezig is. Hij is met die ploeg bezig. En, Hij komt een beetje rookgordijn, een beetje mysterieus of net. ja, dat boet daar misschien wel, maar ik ken Gerard, ik ken hem, nou goed weet ik niet, maar ik ken Gerard ook wel op een andere manier. Hij is gewoon ontzettend fanatiek met die ploeg bezig en dat is het enige wat voor hem telt. En dat is die ploeg. En hij wel mooi hoe hij daar nou mee bezig is. Dat ik zei, hè, voor hen bedacht ik zelf alles en ook bedenkt de ploeger. En op zich maakt het net zo volle uit. Hoe is het dus met die ploeg als het nog zelf bedenkt dat de ploeg bedenkt. Maar als maar wel misschien al één lijn haast en één koers vast, dat is de goede kant uit kiest. En hij doet het wat op een andere manier dan dat we wend winnen binnen het scootjesiel natuurlijk. Zeker met het eco-coachen. De eerste jaren is er nog wel wat kritiek en is er nog wel wat vond men daar wel wat van. Nou, en als het altijd hetzelfde doet wat een oor doet, krijgt ik hetzelfde van wat een oor krijgt. En zij doet het op een andere manier wat goed bij hun past. Nou, het levert wel resultaat op, want zij zijn wel elke keer bij de favorieten. Nou, ze moeten dat laatste stapje, dat wil er al te graag zetten, dat wil die hele ploeg zetten. En het is gewoon een hele fanatieke ploeg. Ja, ik hem zo, ja, iedereen gun het natuurlijk, maar de manier en de tijd en effort die zij erin steken, ja, zou het wel mooi zijn dat het dan een resultaat had. Hè? Want ik denk dat zij wel als ploeg zijn misschien wel de meeste trainingsuren met die groep erin zetten. Zonder oren te kwarten dan, maar ja, de tijd en energie die zij erin steken, dat het dan ook leent. Ja, dat is wel mooi natuurlijk en los van voorkeuren die je zelf hebt. Maar we zien vaak dat hij de eerste weken altijd aardig zielt. Ja. En dan op het laatst, dan ligt het vaak wat zitten. Ja, dan lijkt er wat spanning op te komen. Dat lijkt het zo. Maar kijk, ja, het is ook wel wat alles of niets. Het is of heel goed, en dat het dan het is net een degelijk. Dan heeft er gewoon een paar hele min ertussen. En dat slaat hem dan om mijn kont. Nou, je kiest wel correct voor Drachtendel. Ja, Jeroen Pietersma, je hebt goed onder praat. Ik vind het verrassend dat het voorseizoen wat minder dan nou, want hij is nog wel heel dicht bij Janne Woord. Ja.
Ja, maar Heerenveen er achter. Die heeft wel een goed einde van het voorseizoen hier. En Ljouwert ook alweer. Ja, hier zit nog wel wat Ja. verhaal in. Ja. En Ja, daar bisse ik nog, maar krijgt op tijd. Hè? Ja. Ljouwert die de Ja. fokker die verkeelt nog net, maar... Nee, maar het wel wat van de lijnwieken. Maar dat... Ja, daar laten we dit even net Ja. licht opvatten. Die Ljouwert die ziet toch een heel lijn achter. Ja. En die stoot hier in één keer voorbij het veen. Ja, en Lemmer had ik al... Dit is de man die hier in 2018 nog Ja. eens sinds zijn tweede jaar als skipper de wedstrijd won. En die maakt hier een hele mooie slag. Ja. En die zit Drachten al deunen per kont. Ja. Die hier nu even mist. En dan kist ik zien hoe... dan denk je, dan leidt alles al een beetje. En de wedstrijd wordt al wat uit elkaar lutsen. Maar toch de vlagerige wien en de wien gotten. En als dat dan krijgt wel die hele streep wien mooi haast, kist ik in ieder geval heel lang naar voren zitten. Hè? Ja. Nou ja, en hier maakt het nog goed gebruik van zijn bakboordpositie. Als bij de ton ook bakboord uitkomt, ja, dan heeft toch die 20 meter even voordeel. Nou, mooi windje. Hè? Hij zou ik nog wat aan nemen. En dat is wel mooi voor de wedstrijd. Denk ik. Ja, we zeggen het ook al wat. De shirtjes van de bemanningen die flapperen nog wat meer door de wien. Er wordt al wat meer broes voor de kop nou. Ja. En we zitten nu in het kruisrak. Op de wiede hier. Er zijn 2 Lietse kruisrakjes. Hè? Ja. Maar toch in het laatste kruisrakje heb je toch een mooie slagslijn. Maar net toch wat plakjes pakt. En hier onderin, daar zien we nou het hele Lietse gele petje. Ja, hij wordt nou duidelijker. Daar mat ze heen. En dit ben mooie grote slagen. Hè? Hier zitten, je kist kiezen welke kant stuurt je. Ja. Hè? Nou, in dat beeld krijg ik van Boppen, kist ik mooi zien waar die vlagen liggen. En dan sjost gewoon die vlagen hoe die marken in werd. We krijgen wat meer wie stiert. Maar ja, als het op dat kip zit, sjost dat minder. Dan voel je graag een schermkop achter. Ja, dat zou wel mooi zijn dan, ja. En hier zien we ik een protestvlagen. Ik hoor net even zien bij waar het wie. Nee, het lieke huis hebben helemaal niet wel. Maar goed, ik zeg het net zien. Dus er is in elk geval een protest van Lemmer zien Drachten. Oh, de jouwer. Het is de jouwer. Ja. En ja, die is in de Zuidwesthoek hebben we het. En die hebben we nog helemaal net in beeld zien, hè? De Zuidwesthoeken. Dat is mooi te groot. Auke, ja, dat is alweer een tietje link. Ah, grauw, mooi hè. Ja, heel herkenbaar onder dat okergele kopje, hè? Ja. Dat, en Sjugge 7. Alles in concentratie. Concentratie. Nou, je bent er wel los van de resultaten nog wel of net winnen, maar deze start en hoe het nog rent, ik denk wel dat hij er heel wies mee binnen. Ondanks het wat wisselvallige voorseizoen, dit jouwt een soort vertrouwen bij de Grausters voor dit kampioenschap. Ja, dan weet je in elk geval dat het schip het nog doet. Ja, hè? Ja, en je positie ten opzichte van Oren, want zij hadden het in verhouding maar een heel beetje tuiging leveren matten. Ja. Maar dit schip leidt er gewoon, hè, als het in stelling tot Drachten en Bolze of Akrum. Jongen, ik verval helemaal in de tijd. maar Akrum en Veen ben als compleet oren skippen worden. Maar Grauw leidt er nog hartstikke bij als Trailien. Ja, dat is 1% tuig in leveren. Ja. Van mijn kant er op een kantometerdel. Nou, een mooie tafel lekker. Meer is net. Dat zei Douwek en dat merkt net. Die kantometer, ik denk dat ze een stukje te broek voor het snijden laten halen. Nee, ze zijn nijtuig. Ja. De zielmakers staat er ook al aan dit hier. Ja, die gaan weer... ondanks dat er al 2 jaar weinig slijtage geweest is. Maar ja, door die nieuwe formule er toch wel weer behoorlijk investeerd. En als Jos nou een groot gat al toch wel worden tussen de nummer 1 en 2 en 3. En het is net eens de mensen die ze net herkennen. Maar het is soms ook wel het materiaal wat moeilijk te krijgen is, hè, de turen. Ja, nou Jouwer bijvoorbeeld is zo'n nijtuig voor dit hier.
Maar dat hebben ze net, omdat de doekleveranties wat moeizaam binnen. En dat wordt in de rin van het seizoen ook wel leuk om te zien. Want in principe zijn het vast zielmakers die de SKS-vloot beleveren. Dat zijn de Vries en Molenaar. Nou, dat is ook altijd wel wat... krijg ze met de band bij de Formule 1. Wat, dat is nou 1 merk leuk. Maar weer voorheen hebben we dat ik kwam merken. En waar we dan waar hier dan voorin. Hè? En die hier wil je Ian alles van die ha. Ja. En dan weer die kampioen en dan wonen ze alles van die oren ha. Ja, ja. De jouwer gaat gelijk bij de Boeitrode-Wien. Ja. Die beziekt het avontuur, want achterin een oorzielen dan helst hem ik net gauw in. Nee, dit is volgens mij dezelfde slag die het ik die. En dan komt staan ons bakboord bij die ton uit. En ze nou en dan wat meer wien, dan flauwt er weer wat. Oh, maar hier is het toch mooi de gang hebben we het in, hè? Ja. Ja, Harmen heeft er wel wat oors van verwachten, Joert. Ja. Die zieltje op het allerlaatste plak. Mooi het langwaardersgoedje. De verwachtingen weer heeg, maar ja. Dan is dit aardtrek maar. Hè? Ik bedoel, je mag in je wedstrijd aanloeken. Ja, het is dan net die verzels en maar... Het is wel lekker als je de eerste wedstrijd start en het... Maar het is geen dikke punt. Nou, dat van op eerst... twijfelen is een groot woord, maar dan denk je van, nou, waar is misgang, wat houdt fout in en dan is dat heel oors dan als het voorin zielt. Ja. En dan moet toch in je fitje naar worden. Hè? Dan kun je al je wel hut rennen en goed warm, maar er is uiteindelijk toch in die te fitje in is. Ja. En dat kan mooi manje wel weer oorzaken. En dat wordt steeds minder, hè? Want wij hier oriëren altijd wel, nou ja, een beetje het flauwe grapje, maar Lodewijk de 14e van Huizenmeer er altijd, nou... Zuidwesthoeken ziet ik altijd vaak wat in achterom, maar nou zie je toch daar wel volle gruttere verschoningen, hè? Ja. Ja, het komt wel dichter bij elkaar en die nieuwe formule, dat zal ik ongetwijfeld weer helpen en dat de tegenskip toch weer dichter bij elkaar binnen. En dat die bemanningen toch echt het verschil maken moeten. Grauw voorop. Die maakt nog een slag mooi. Zie je het nou door de wien? Ja. Maar zal haast bij de ton wezen. En die hoeft net te denken, kom ik bakboord of stuurboord bij de ton uit. Die weet dat hij als eerste eromheen gaat. Ja. Maar Gerard die zit er ik net zo vier al en dan hebben we toch Gerard Pietersma van die ene woord. Ja. Het gat is een 115 meter. Ja. Dat horen we even in de gaten, want de snelheid van het skip kist ik zo mooi weten, hè? Ja, Grauw pakt er mooi op, kennen we een mooie ton, jongens. Ik ben benieuwd dat ze dan nog even een stukje trossiel om toch wat heger die 10 te gaan en dan eindelijk hoe ze dus net hier om, ja, je moet wel om die tonnen, maar dat zal verder zal gaan naar het stik, naar die tonnen, de 10, dat ze die ook heeg in kennen. Ja, want dat is de keuze tussen safe of heel scherp. Ja. Ja, ze zijn wel scherp, maar hij loopt Safir voorop. Dus als hij daar een slagje maatje maakt, dan is hij zijn voorsprong niet. Maar en als hij nou zei van, goh, ik ga nog even terug, ik ben wel wat meer meters schiet, maar ik weet 100% wist dat ik die 10 niet heb. En hier is de wien al aardig aan het oorhellen. Ja, ik weet hem wel bakboord wat mooier. Maar nou, hij is bezielbaar. Hij skift het ik nog wat. Ja. En dan moet Jenna Wout nog op gang komen. En dan just ik in één keer dat het gat in één keer weer een heel stuk groter wordt. Hè? Ja, die kreeg hem nou pas. Ja, zoals die Wienvelden wel is, hè, dat ze nou toch zien dat hij toch krijgt wat meer stiert dan als het stuurboord doorkomst. En nou zorgen we toch dat het veld aardig uitkolletsen wordt. Ja. Het is
Grauw mooi een hele grote voorsprong die nou als eerste de 10 ingeet. Jennewoord daarachter. En dan ben er nog een traaienkamp aan die wat dichter bij elkaar zitten. Drachten, het Vingen en Lemmer. En volgens mij is Ljouwen toch weer een beetje oorzakken. Als zit hij daar in de midden. Vingen die meest linkse volgens mij. Ja. En zit Lemmer dan ertussen. En Ljouwen ter stuurboord? Nee, daar. Ja, die had al wat... Zaterdag zei Hut dat er erbij kwam, had er nou toch weer een... is hij weer wat achteruit zakken? Ja. Nou, Gerard ziet al wat verder terug, om toch wat tegen die 10 te komen. Zoals die vlagen mooi lezen zijn. Ja, dit is Friesland promotie. Ja. Ten top. Prachtige beelden. Uit de loftwaai. De voorsprong van Grauw wordt groter volgens mij. Die zit nou op 241 meter. Ja, in een lietstikje, hè? Dan in een lietstikje. En dan zie je toch dat Grauw het volle rapper oppakte. Hè? Ja. Ja, hij krijgt hem op het goede moment. Ja. De snelheid is gewoon, ja, is gewoon heger op dit moment. Drachten. Nog hield hij het mooi de groene vlag. Maar die met kniepen. Kan hij de tonnen bezielen? Ja, dan krijgt hij correct op die just. Krijgt er het vlaagje mooi. Ja, een mazzeltje mij soms ik ha. En hij gaat als een polsig heegspringer. Draait er hem om de bovenste betonnen heen. Hè. Want het zielt een stuk makkelijker als het een gonkje skip hast. Hè. Ja. Zoals deze skip morgen komt dan. Maar dan kerst een skip die wil oplezen. Ja. Ik denk eigenlijk dat nou draait er hut, ja, Grauw. De pek maar weer op. Ja, en het publiek in grote getal. Helemaal alle kanten de roen om. Alles loopt vol met boordjes. En vanzelfs ik een soort grauwste supporters op het thuiswetter. En hier hebben we weer even wat spanning. Hele mannen. Die komt hier direct. En Lemmer is dan een aardig handje oorzakken. Ja. Ja, je zit nog wel strijd in de middenmotor. En hier wie ik even... Wie dit helemaal reglementair. Deze vlagen is nog van het Tietjelien. Toch nog ongeveer een hele route lijn dat Lemmer samen naar de tweede plak inzoert. Ja. Toen Drachten en die aan woord wat toen... Lemmer is een heel eind oorzakken. Die ziet er prachtig mooi bij. Maar die zielt nou... Ja... En op een jongende plakje liep het wel. Ja. Het is nog net helemaal te zien hoe ze bij de... Snit zit er weer wat tegen. Vingen is ik helemaal oorzakken. Die hebben een verkeerde hoek gekezen. En Ljouw dan? En Ljouwert, ja. Jongen, ja. De noemen ze... En toen... Ziet ze brouwer, ja, dat was de wien. Best aan zo'n lette kant. Want als we aan trots zullen wil, dan mooi ze gewoon rug terug. En die wordt nou dwongen om door de wien te gaan. Ja. Ja. Als het dan net wil, dan wil ik er niks meer, hè? Ja, nee, jongen, als dan even net een flow in die skip had en dan mag je weddraaien. Nou ja, nou lijkt het stil. En Akram is ook wat zakken volgens mij. Ja. Die mis ik even. Voorin is het Grauw en Jennewoord die van helemaal geen les staan. Maar daarachter Bart werkelijk van alles. Snits die zielt ik mooi niet voor het haar. Ja, maar dan zitten we al op plak nog een tank. Ja, maar Sjen werd Veen beduidend. Ja, Ljouw er nou weer achter.
Ljouwert helemaal voor het zakken. Oei, Ja. oei, Ja, oei, oei, en oei. Harmen die, hoe lang waar? Die gaat al net half de plak. Akkerum nog in een situatie. Ja. Ik daar. Zuidwesthoek. Ja. Voor het eerst Joert is even in beeld en die had een mooi zijn aardsrivaal, kan we haast wel zeggen. Ja. Ze ziek je elkaar weer op. Ja. Zij binnen gewoon, ja, soms binnen skippen, dat ga je altijd een akkerfietsje mooi. En dat kan zo'n pekkampioenschap verwisselen, maar Akkerum en Zuidwesthoeken ga je in de 10 jaar een keer eens een liets akkerfietsje gaan en op een stuit stond de skipper van de Zuidwesthoeken op het scootje van Akkerum. Maar zielde zijn eigen scootje al voort. Ja, dat bent toch bizarre situaties, hè? Maar hij kon er wel weer opstappen, toch? Hij is erheen gebracht. Oh, ja, mijn boordje toen? Ja, mijn oké. boordje. Ja. En ja, dan accordeert dat net. Maar jongen, Ja. wat een verhoringen in dat hele liedje stuk, jongens. Ja. Hè? En dan geven we maar eens even de staan oplezen, zoals het er nou heen leidt. Wil ze het nog de hele tijd heen en westcoat, maar grauw op in. 2 in de woord. 3 lemmer. En dat wisselt wat met de hele mannen, met drachten. Snits op 5 zit je nou al een keer van de technische gegevens die ik van de track en trace ha. Maar het springt heel tijd heen en weer. Het is een beetje moeilijk, maar wat zijn een heel eind opkamer. Snits dus een heel eind op scoot. Huzum zit daarbij. De verliezers van dit rijtje binnen het Veen. Ljouwert, die krijgt al op plak 3, 4 en 5 zitten. Langwar is een eindje omheen geschoten en Akkerum ik helemaal achteruit zakken. Starum, die is op het tredje in de plak en helemaal achterom is het de Jouwer. Die zullen we hier nou de 10 invaren. Ja, die leidt toch krijg ik op een achtste nog een plakje. Ja. Zit dan nog wel wat wisselingen in dat kruisdrak. Voor de wedstrijd mooi. Ja. Ja, prachtig. En we gaan nog een paar rondjes, denk ik. Hè? Ja, dat... Een goede oeren ben we naar onderwijs. Nou, het liedsoeren zelfs. Wat weer die laatste hier op grauw delen? 2011 denk ik. Of 12. 2011 of 12. Ja. Nou, en Skortlien, hè. Ja. En altijd met Douwe Vissersield. Ja, zij zie je met Douwe Silt en hier met Berend in 2000, Berend Mink in 2004. En die stappen toen in eind 2004 en toen was Douwe skipper. En verroor het er dan ik een soort? Nou, in de bemanningen winnen er toen wel wat wisselingen. Zo, en ik heb er hier niet met Berend Silt en daarna zei ze met Douwe. Dus dat hier. Natuurlijk, daar pakt altijd dingen uit, waar dingen van leest. Dat denk je, dat is mooi, dat is leuk en dat weer wat minder leuk. En, maar de stijl echt van skipper wezen? Nou, als het echt net zielen, zoals je Douwe is echt wel een meester en met wat meer winzielen. En Berend weer echt wel een meester met wat lichter waren. He, en dat kwam natuurlijk ook vanuit toen het grootste scootje naar het lidse scootje weer, he, voor de verlenging. Ja, toen weer er gewoon goed met lichter waar. Dat was er echt geweldig. En toen in 2000 en 2010, ja, toen ben ik pak kampioen geworden. Nou ja, echt mee. Weet ik wel hoeveel overwinningen wel. Dat weer na de verlenging. Ja, dat weer na de verlenging, ja. Ja, en van mij wint ze toen op Lemmer al kampioen. Ja, toen begon dat akkerfietsje natuurlijk met die meest. En toen zal Lisbon op Snits, dat hij de laatste wedstrijd net zielen. En dat vonden ze net zo sportief of zo? Nee, nou zeker, en dat snap ik. Ik wil natuurlijk als Grauwster, zeker van de supporters, 10 kampioenschap, de laatste wedstrijd net zielt, omdat ze al kampioen winnen. Omdat de meest net vertrouwt, ja, dat is voor het publiek net leuk natuurlijk. Die begreep dat net. Nee. Maar dat is al een ooit iets mooi. Berend Mink nog een skipper. Ja. En Douwe Visser van Grauw, Douwe Grauw. Ja. Zoals dat dan neemt wordt. Ja, er is nog maar een Douwe Visser hoe die skipper is. Maar ja, die riegt het echt in de kampioenschap achter oren. Die geeft zijn neef achterna, hè? Ja. Ja, daar zal ik nog wel wat strijd wijzen dat er die misschien wel inhalen wil natuurlijk.
Als je er nou samen met Janne Ward is het er mooi uit. Nou, hij is nou 6 keer kampioen geweest. En neef Douwen nog een keer. Ja. Dus, maar ja, die hadden nog geen verhaal dat er stopt. Dus hij heeft nog alle mogelijkheden om terug te gaan. Dat wil ze het nou Gerrit Pietersma van Janne Ward langstvarende skipper in SK's vloot is, denk ik. Albert Visser, ik al vrij lang skipper. Dat was in 2012, 2001 begon, denk ik. Ja, 2005. Ja, op Grauw. En daarvoor had hij nog 3 jaar op Drachtenziel natuurlijk. Ja, en Pieter Meter die ik al lang mee rent natuurlijk als skipper. Ja. Maar daar heb je altijd wel wat de vraag van de familiewisseling naar Chaffelier. Maar ja, van mij, ja, ik ben 13 jaar of zo. Om de 13 jaar zijn ze dan wisselen met de broers, met Sander en met Siete. En Siete had toen als koft in IFK Zilt. En op jou het Zilt, hè? Ja. Maar ik weet net dat hij nog ambities had om eventueel op het akker maar een scootje. Nou, moet je zien, hoe die vak de lood zit en het zeil helemaal uit via de wind. Dit is het vaderwienziel. Ja. Nou, dus... ik mooi zien, die hoek van die vak en dat zeil, dat is gewoon één hoek als het ware. Dat perfect hoe die wind erin komt. En hier een keer brengt die lood wat verder naar voren en dan lukt ze scoort een beetje aan. Dat is er gewoon één lijn haast. Ja, dan wordt het iets legere koersschild nou dan Grauw. En Grauw wil sowieso die vrije wien houden van achteren, dus misschien toch iets heger schild. Maar deze skippers hebben hij is redelijk vrij zielen, hè? Ja, nou, Janne Ward moest even opletten voor Ljout natuurlijk, die trekkelbak moet doen kan. Ja, die had wel voorrang. Ja, daar komt dan wel weer in, hè? Dus hoe comfortabel ik een voorsprong liep het, maar het dus altijd scherp blijven. Ja. En Lemmer ook, die is ook daar achter Drachten. Ja. En Drachten lijkt correct nog treden in de ik. Ja, het liep het nou, tenminste volgens de track and trace, heb ik Lemmer nou op het treden plakje. Ja, vierde dan. Ja. Ik leer dat de trekkend de techniek onboord van het dragsterscootje, het wordt lid, die komt net in uw... Ja, dat is sowieso weg, want het is net nog net 5e plak. Ja. Is dat het Hoyt-Douwe-effect, Geerle? Nee, als het goed gaat, dat doet de skipper dat. En als het min gaat, doet de skipper dat. Ik vind ik altijd. Maar natuurlijk had hij daar invloed op. Maar zo Jappie had zijn, ik wil graag dat hij erbij komt, denk ik. Maar het is ook je schande, toch? Want ik bedoel, als een voetballers, dan zie je toch gewoon een goed team bij elkaar. Ja, ik zal al 15 jaar met hij. Dus, ja. En wat is zijn rol? Hij zit nu in de roef. Ja, die komt echt wat op een. Dus hij wordt 24 dit jaar. Die wordt fysiek wat minder. Die maakt maar net meer onderscoort. Want de Kerkstra gaat naar de mest in. Ja. Tenminste, dan weet je dat. Ik had ook al wat 3 jaar jullie. Maar ik weet. En dan. En dan hebben we het over de skwanheid van Douwe Visser van Grauw. Ja, die al. En voor hen excursieschipper wie er nog altijd bij die bemanning jet. Die nou voorop loopt. Wat zijn? Klaas van der Meulen, mooi het lieknemige schip. Ik, de Klaas van der Meulen, gaat je nou met tonnen heen en ik maar hem hier van de morgen even een peteer. En hij vertelt hoe hij het ervaart als zijn eerste jaar als skipper. Lekker, eindelijk. Ja, voor alles, alle bootjes, Michel, alle mensen zijn blij. Wij zijn blij, we maken over het echt. Machtig. Hoe is het met de zenuwen? Ja, vervroor die tanden, dus nee, dat komt wel goed. Hij eerst maar op het water binnen, zielen binnen. Nee, geen probleem.
Hoe heeft hij het daaruit? Nou, we, daaruit. Maar de ploeg ben wij in heel april ben we ook een oefening. Nou ja, en dat is gewoon machtig mooi om daar samen de ploeg bezig te wezen. En je hebt mooi wat voorwedstrijds hand, wat oefeningen in de hand. Nou, en nou we weer een paar weken, maar nou wil gebeuren. Dat is inderdaad, de ploeg is klaar ervoor. We hebben honger, we hebben wedstrijdhonger. Ben je hem tevreden hoe het gaat? Wij zijn aan het leren. Nou ja, nogmaals, het is mijn debuut hier dit jaar. Net als bemanningslid ben ik natuurlijk veel langer. Maar ja, nou is krijg alle de setting is eventjes zoals er. Dus wij gaan er gewoon natuurlijk, we gaan er gewoon in en we doen ons best en zo eigen mogelijk proberen te eindigen. Dat zou ik, Klaas van der Meulen. En het is nog net voorin, maar hij doet leuk mooi. Nou, hij doet hartstikke best, maar ik lees eerst een stuk van hem dat hij wil net in de dubbele cijfers eindigen, maar hij zit nu in zone. Dat is keurig, meer dan keurig. En zeker een prachtige wedstrijd met al die wisselingen en daar was een mooi vloot. Wist ook nog die debuut hier in de IFK's en hoe dat vielde? Ja, als je die IFK's dan bouwt iets geleidelijker op, omdat je dan in de C-klasse begint. Daar is de concurrentie gewoon wat minder dan in de A-klasse of bij de SKS. En dan heeft het iets meer rond, iets meer tijd. Maar ik weet de eerste wedstrijd, ja, dat feest nooit weg. Dat feest echt nooit weg. Maar ja. En ja, voor hem wel prachtig. Ze ben ik al, stel wel zijn eerste hier, maar hij wel 3 hier. Hij is wel met die groep bezig en met skip bezig en trimmen en zielen. En dat is wel mooi. Dus in die zin heb ik wel een geleidelijke start van dit, een hele lange tarriering voor dit hier dan. En het voorseizoen en ik zeker voor hier is ook nog wat wedstrijden gaan. Het skip, het silhouet klopt het weer. Het lijkt mooi in de veert, gaat weer rug door de veert. Dus, en toen heb ik wel een knap uitslagen gezield. Rug door de veert? Ja. Dat wil wel eer toch, maar wat bedoel je daarmee? Nou, dat in druk, in die vak en grutziel in combinatie met de druk die is beneden has met de zwetten in het water, dat wel op elkaar afstemd is. En dat is net op de ene plek meer druk has, dat is een beetje scheef door het water is. Maar dat is gewoon al die wien, 116 voorwaartse snelheid. Zijn min mogelijk weerstand. Ja, dus net te volle driften. Hij klinkt aardig nuchter. Ja, mooi. Ja, rustig. Ja. Rustig. Nou, het is wend natuurlijk om een meisje om te gaan, om meisje om te managen en om te sturen. Nou, dat doet hier op dat skip ook natuurlijk. Hè. Mijn eigen bedrijf. Ik met de familie. Nou, dat sluit ik prachtig bij het scootjesiel natuurlijk. En het wordt ik breed droeg niet wat zijn. Een soort bemanningen kunt wat zijn. En dat voor de bindingen, voor de belevingen, is dat goed. Ja. Toch, ik won heel verschil, hè? In een scootje, hoe die de binding mooi dwarp had als de oren op mijn staat. Ja. Nou, en daar moest ik tijd en energie in steken. En dat hoeft niet al jezelf te doen, maar moest het wel organiseren. Of met die stichtingsbestuur, of met die commissies, of met die bemanning. Zo niks gaat vanzelf. Daar moest wel wat voor doen. En ik om die supporters in wat zijn enthousiast voor het scootje te krijgen. Nou, het beste helpt altijd goede resultaten. En dan moest hij er graag mee identificeren willen. Nou, hier in de street met Klaas Westerdijk. Van de hele mannen. En Snits. Ja, toch wel verrassend voor het 5e plekje die trein als het vergelijkt is met Roedelin. Ja, absoluut. Ja. En dan liep het wat zijn daaronder terug erin. Ja, nou gaan we de zietenbuurster hier in het hele lange stuk van de wien. Kunnen wij nou hier alweer nog een conclusie loeken uit de formule? Kunnen wij hier nou dingen om een sjen? Want ik bedoel, dat is wel het thema van dit hier zelfs. Ja, toch misschien ook omdat het thema dat we graag een streep onder corona zetten willen. Maar wat een verschil is met de route hiervoor. Ze zullen nu al een stuurboord is dit stuk en dat wie straks al hier op bakboord. En als je blauw ook stuurboord verschillen, dus nou bent wel de boppers die echt aan de oostkant zitten, die gaan nou het voordeel dat de wind uit de zeil nemen kan. En daar komt Husum on, dacht ik, de boppen in nog. En als dat zo trots zet, dan kan die best eens even zich daar ook nog in mengen. Dus, en Janne Woord komt wat dichter bij Grauw. Ja. En dat wie krijgt Janne Woord rent via de wien gewoon goed en meer is goed. En ja, die nemen Grauw had er ook wel wat les van nou. Ja, want Hinwisse krijgt nog een 130 meter zelfs ertussen. Die is al ingeroend tot 50 meter. Ja. Dus een 2 skipslengtes, 2 skipslengtes is nog maar verschil. Ja. Dus Janne Woord is de wedstrijd
nog een beetje spannender om het mooi te zien. Ja. Nou, met name via de wien gaat die wat harder en het lijkt dat die grauw in het kruisrak wat afstaan. Tenminste, dan ze straks wat afstaan. Ik ben heel benieuwd hoe dat zo meteen gaat. Maar het is wel altijd zo van als je, hoe heet het bij Formule 1 alweer, als het op 2 seconden, 6 of 1 seconde, dan zit in zijn slipstream, dan is die snelheid ik vaak voort. Hè? Dan mag je al reageren op het over een scootje. Maar ik denk net dat Janne wordt nog een DRS-broek. Ja, de DRS, dat weet het, ja. Nee. Dat ze die even niet opzetten, maar dat ze wat meer kantometers erbij loeken of zo. En een spinhaken erbij. Dat is misschien voor de nieuwe formule, die we trein hier krijgen. Ja, dat is ook wel heel revolutionair binnen het scootjeshiel, denk ik. Dat mag me net, dat past ik net in de traditie. Wat wel weer een mooie traditionele... Iets traditioneels is wat wij rondkomen is in de leiderswimpel. Hè? Ja. De leider in het klassement die... Oranje wimpel onder de opstekker. Ja, dus van Manje denk ik. Van Manje. Nou, dat zal dan of bij Grauw of bij Janne Woord ervoor hingen. Zat het nou liggen? Dat is dan wat ze in het fietsen wel gaan met de gele trui of de roze trui. Dus we krijgen welke ronde assist. Maar het is inderdaad, ze willen het wat beter voor het publiek omgaan waar de leider in het klassement is. Ja. En dat zijn wel leuke lidsdingetjes. Ja, nou ja, zeker omdat het voor hen extra weer. Dan wel leuk dat die tradities er wel wat naar leven in gebracht worden. Ja, het is toch wel mooi patiënt, hè, dat die wind toch wat draait. Dat ze nou toch stuurboord die kant uitmatten in plaats van bakboord. Ja, dan is hij toch ietsje meer naar het noorden gegaan. Ja. Nou, met deze wien, dat het even naar de pik, maar is toch via de wien. Maar complimenten voor de wedstrijdorganisatie. Ze leidt een mooie baan in. Ja. Prima start en een prachtige wien. Sorry. Wie ik een helder palaver. Ik duidelijk. Ik nog wel eens vaak, dan weer er soms wat interactie en wat vragen. En dan waar het nog wel eens wat bijstelt door de skippers. Ja. Maar als het ook goed in huiswerk die en hast als wedstrijdleider, dan brengt het en dan zo is het. Zij is het, zo doet het. Ja. Nou, als je maar dat ik wat oors dan natuurlijk met de informatie die ze krijgen. Hè, die kregen ze toch voor hen van Piet Paulusma. En die er net meer bij is. En ik zeker voor de SKS en voor het scootjes wel een groot gemis. We krijgen al terug dat we al haast aan het eind van de wedstrijd daar binnen de mensen. Ze moeten nog een heel eind omheen kruisen. Maar dan de eerste aankomst bij het eiland tussen de Frieske en de Hollandse vlaggen terug. Luidt straks de finish erin. En we gaan ze correct zien hoe spannend het nog worden kan in het allerlaatste rak. Maar wat wij terugkrijgen is nou dat we beginnen aan het laatste cruiserak en opgaan naar de finish. Ja. Nou, er zit even een twakcruiserakje als het ware, toch? Ja, dat zit nog die met Benny Feiten bij de cruiserakken. Ja. Nou ja, het is krap een jaar of fjouweren natuurlijk. Zien voor jou fjouweren. Ja, voor de laatste naar binnen. Die moet dan een complete route zielen. Of zo iets waar dat de wienverspelling toch wat oorzaak is. Want ik meen dat de wien wat dan nemen zo. Wat dat betreft hoe ze hem dan net het zit dan net zo als een grauw voorop leidt en ze wordt bedriegen door Janne wordt dat de commissie zei nou wil je lezen met wat jij erin. Ja, dat zou wel het voordeel van een thuiswedstrijd, hè? Maar eigenlijk mij dat alleen nog het publiek wezen. Maar ja. Ik denk me net voorstellen. Ja, dit week een flauw grap. Ja. Dit. Je weet het nooit. Nee. Nee, dan krijg ik de hele wereld en Sassil. Ik douwe Visser van Grauw net winnen willen natuurlijk, maar het is een suggertje toch. Een beetje bij beetje wordt toch Janne wordt die Grauw beetje op de kont zit, hè? Ja. Ja, via de wien rent Janne gewoon hutter. En hoe kan dat? Hoe kan dan skip naar de wien hutter in en via de wien? Ja, nou, ik ken mij vlagen te meisje. Ze krijgen even een betere vlaag en kregen naar via de wien. Of kregen naar, die hebben ze zelf opzocht. Om die koers te varen, die te varen. Of je het skip toch iets meer uittremt dat het via de wien in verhouding wat hutter rent. Het gaat er uiteindelijk om hoe snel het komt van start naar finish. En als dan ohne wien wat hutter rent,
En verder wien wat langzamer of om, dat maakt het op zich dan net zoveel uit. Zit dat in een romvorm of zit dat in de trim? In een trim. In de trim. Dus zoals ze zeggen, wij hebben het dan over de jouwe dat dat een skip is die aan. Dan kerst die exact trimmen dat die lieke heeg rent als een een van de piepsterscootjes die daar wel een beetje bekend om staan. Jawel, ja. Jawel. Ja. Maar dat is net, en dat begint al van een oude basis met die mast. Hoeveel voorstagspanning was daarop zetten. En met die mast weer al je maken met een kromming erin. En dan als die voorstag dan op spanningen loopt, dan loopt die mast weer jocht. Nou, en hoeveel krachten daarvoor nodig? En dat is eigenlijk al de basis waar het mee begint. Het is net zo dat ze voor manje even zeggen kennen van nou manje wil weer wat heger zielen kennen dan oors. Dat is net zo 1, 2, 3 even clear. Dat is wel wat stappen. Maar wel een interessante strijd staat tussen Grauw en Jennewaard. En dat is het mooi dat het dat hij strijd is, dat het er net een eind uit rent. Jennewaard kiest de onval volgens mij. Gaat door stag. Ik ben wel benieuwd wat Grauw. Ja, Grauw gaat voor mij. Die draait voor mij. Waar de wien. Dan moet je even staan, hè? Ja, even staan. En even een strekken. Nou ja, zeker de adviseur of ditgene die het vlaagje ziet je maar toch even zien, als het is toch iets heger. En dit is verdediging, hè, wat Grauw doet. Ja. Dus die is nou bezig om Jennewaard uit te dekken en ik altijd boppen zien tuig te blijven, hè? Ja. Nou, dan blijven we haast rondtek en dan kun je het ook bepalen wanneer het draaien wordt. Zo Jennewaard. En Jennewaard kan nou net, kan wel draaien, maar als ze draaien en Grauw draait voor het letter, dan lijst het eronder. Dus Jennewaard moet nou wachten zitten tot het Grauw draait, zodat ze die tonnen moeten kennen. Dan je die nou zijn slag in. En hier een peteer met Oebele Brouwer. Hij is voorzitter van de Silrie, waar de hege beroep en ik al de protesten binnen en die binden die hoort ik. En dit hier een nijgitie. De beelden van de omroep die mooi broekt worden in de protesten. En hoe ze dat in de praktijk doen en Oebele Brouwer vertelt daar even over. Als je op de protesten bent, dan hebben we daar een jury voor. En als iemand het net mee eens is op hokkerwijze de jury de regels staphast gaat, dan kies een hege beroep en dan komen ze bij u als Silrie. Wat is er verloren dit hier in de reglementen? Nou, net zo vol. Het wichtigste is wel en dat is de beoordeling van de feiten. En in het verleden wie het altijd zo, dan dienen we het maar wat een skipper zei en soms ook op tjoegen, dus op papier. En we gaan als jury en Silrie zijn, dat is net meer helemaal van de disserteert. En daarom voor nou Joert eigenlijk de beelden dat je hem uitsturen, maar wij meenemen bij het schaartje van de feiten. Ja. Een soort van VAR? Ja, dat is meer. Die kan zelfs actief ik nog ingrijpen. Hè? Aan de scheidsrechter het foutje kan vars is, het maar toch alsnog wijzen. Wat bloed is, een protest is alleen maar aan de skippersite. Ik protesteer. En als die site, nou ja, oké, de oor weer fout, maar ik liet het gaan, dan komt de jury nooit actief. Dus het is alleen maar site de skipper protest, dan kunnen we nou naar je beelden zien. Nou, broeken wij dit hier voor het eerst droombeelden, maar die ik broekt worden bij een protestsituatie? Ja. Als je hem die droombeelden uitsturen en je broeken ze, hartstikke mooi. Dat is het beeld van de meeste cultuurs is het prachtig om dat te zien. Stuur je hem het uit, dan ben dat ik de beelden die ik de jury broeken ken om naar de feiten te zien. Nou, sterkte en succes. Ja, en we ben je zo dat het Joert weer kent. Dus ik mooi dat je hem er binnen. We zullen er nu uit. Dat wie Oebele Brouwer. Dus wij willen nog wichtiger gelen. Ja. We moeten er maar geld voor vragen bij de SK's dat ze die beelden broeken. Maar nee, het is natuurlijk, die IFK's gebeurt het al. Ja. Ja, mij zeker eigen beelden broeken. Maar met deze camera zal je, maar het valt mij dan alleen nog om mijn beelden die ik uitstuurd worden. Meest net alle beelden broeken die de omroep dan verzamelt volgens mij, maar alles wel wat uitstuurd wordt. Nou ja, en met deze rode vlag zullen we zeker broek worden. Alhoewel Drachten hier hun fout erkent.
met de groene vlaggen. En, maar dat accepteert Lemmer nog net. Want die vlaggen hingen nog steeds. En dat snap ik wel, want Drachten zielt er nog voor. Dus dat zal hun een punt. Dat scheelt Lemmer een punt. Ja, dus als Drachten nou toek is, dan houdt hij even in, als net. Ja, dan moet ze het onderling nog even oplossen. Dan moet ze Lemmer ervoor finishen litten. Maar dan moet Albert alsnog wel de protestvlaggen eruit halen. Ja, oké, maar dan had er meer kans dat er Albert Visser mooi clementie aan ja is nee. Ja, en, maar hij had meer kans natuurlijk als hij hem even voorliet. Ja. Want nou kan het hem op net soort waar weken dat in de puntje skillen. Ja. Maar van de andere kant, ik weet niet of het dan voor dadelijk maar ja. Want voor mij als Drachten de groene vlaggen zet, dan accepteren ze hun fout. En dan krijg je 3 punten extra. En als Lemmer het ermee eens is, dan moet ze dat ook voor de man. Dat kan volgens mij net meer een... Onder de wedstrijd. Nou, we zullen het zien. Ja. Dat is mij net... maar wij even erin komen, hè? Ja, ik weet altijd nog wel dat er... dat je als je maar vlak voor de finish de rode vlaggen eruit lutsen, dat dat nog mocht. Hè? Ja. Dat, maar ik weet net die relatie tot die groene vlag nee. had, dat dan niks aan telt. We zullen het even opzieken, maar... Ja. We wachten het even af. En de jeetje en scootjes binnen alle jaren nou haast het laatste cruiserak gang opwaaien naar de finish. En dat is dan toch nog wel een eindje, hè? Dat is... Ja. Ja, het is half jouwer, dus de eerste zal met 10 minuten finishen, denk ik. Snekerpan, dan ga je minder start. Toch aardig opscoot. Dan een 5e plakje ongeveer. En dan jouwt dat misschien wel betrouwen. Dat het voor mij is. Ja, hoe meer kennis aan boord, hoe beter. Nou, hier ook mooi op Sjen, hè. De keuze die Janne Waard toch een afvallende slag maakt. En Grauw die hem toch nog net direct, no Wolf verdedigt. Maar toch nog even dat mooie vlaagje daar bij die onderwal meeneemt. Hij liet hem toch wat gaan, hè, dan Janne Waard. Er zit een risico in. Ja, nou ja, Janne Waard komt dan iets meer in die stilte hier onder de wal. En dat is toch dat bakboordstuk, dat is straks ook wat minder. En dan had Grauw... Ja, hij komt in dat stuk gewoon kwatter wat ze daarheen matten. En maar van de Janne Waard komt daar nog bakboord. En die had eigenlijk wel wien en Grauw nog ook wel. Dus nou, het is nog wel het is nog net beslist. En aan de andere kant, Janne Waard kan ik onvallen. Hè? Want dan had ik wel eens een wedstrijd, dan gist wel in onval, maar dan had ik nog meestal deun achter die. En deze 2 rennen wel een heel eind uitje op door. En daar zit een lietse 200 meter, wat zeg ik, 400 meter verschil tussen wat erachter zit. Ja, maar dan is volgens mij ook nog een Lemmer daar, want Drachten is in trek en trace door. Nee, die zitten er nog weer tussen. Dus, Drachten is waar eerst op het 3e plakje. Ja. Nou, de Wien liep het wat constanter over de hier. Janne Waard krijgt hem daar mooi. Ja, die krijgt hem daar mooi. Heger. En die is vaart nou hoe stuurboord, maar kan die straks, als die door de wind gaat, op bakboord Grauw nog bedriegen. Hij zal het wel proberen. Ja. Daar gaat Janne Waard, die gaat nou door de wind. Ja. En Grauw lijkt het een beetje stil te lezen. Dit is een mooie situatie. Ja, ze draaien voort. Die wil net in de windstelte komen daar. Grauw gaat gelijk door de wind. Wil die druk houden. Maar doordat die wind een beetje noordwestelijker is, kan Janne Waard er wel verschrikkelijk heeg, hè? Ja, maar Grauw had hem ook al. Zolang die wind nou maar een beetje egaal is, hè? Maar... Ik denk het. Nou, ze maakt nog maar een stukje. Dit is nieuwsgierig. Straks de wind is toch wat draait. En had Janne Waard hem daar wat op zielt als net. Maar ja, je kan beter wat Deljan nog matten dan. Niels Grauw nog weer een beetje heger op sturen kan. Ja, nou, die had er ook wel wien. Ja, zeker. Dat je een gruttere wieterig broes nou dan bij Janne Waard voor de kop. Ja. Maar Grauw moet nog een stukje stuurboord aan.
mooi, hè? Hoe die vak ondersluit bij Grauw, bij Grutziel. En oorsluiten bedoelt dat het haast in een geheel vormt? Ja, en dat die achterkant van die vak, dat het ondersluit bij de voorkant van die zeil, dat die druk daar gewoon gelijkmatig bloedt. Maar Jannewaard komt wel dichtbij, hè? Hoe je de tonnen nog net, maar die laat je wat heger op. Dus Jannewaard liet het wat achter te lezen, maar is natuurlijk laat wel volle dichter bij de ton in de buurt. Ja. Meer als je hem lezen. Oh ja, ja. Ja, en hoe grut en waar krijgen ze de wien? Komt nou wat meer wien? Ja. Grauw en wat heger. Grauw had er ook wat meer wien. Snelheid leidt ik wat heger. Ja, Grauw bloedt er wel voor. Ja. Dat is mooi, hè? Want de Sjanne lijst voorop, klapt net voor en dadelijk maar Janne wordt mij vast in eigen koers. Ja. En dan lijkt het toch echt wel... En dat is de ervaring, denk ik, hè? De ervaring van Douwe en het oerzicht wat Tammo in had. En daar maakt het nou in deze slagen wel het verschil mee. Maar dat kist eigenlijk alleen nog dwan dat die bemanning gewoon goed is. En die vakken is naar redden. En die middendekkers zijn ontrim en die Skoorteman en Zwudderman. Die voeren hun taak uit. Dan kist ik best in staat om deze slagen te zetten doen. Krijgen ze hem al even min. Krijgen ze hem even min, ja. Dat betekent wel dat er stuurboord dan goed is, hè? Ja. Ik ben benieuwd dat Janne wordt omdat ik samen in krijg. Het is toch Grauw echt die duidelijk wat heger kent als Janne wat. Maar ja, we willen hem nog een beetje spannend maken natuurlijk. Hè? Ik bedoel, zo net voor het eerst als een... Nee. Iemand die al de handen de loft in had voor de finish nog inhellen wordt. Nee, maar zie je wel een heel... Ja, daar is toch even... en dan is het echt vol de pech of juist de mazzel had dat het in zijn wienwakje komt. Hè. Dus juist er wel van alles met de wien gebeuren. Hè. Grauw draait al. Ja. En kende die nog verdel? Hij komt dan Oestjuwboeron, hè? Ja. Nee, Janne wat zal niks wij aan willen. Ze lezen zuiver, Ja, een beetje stil. Verdel. En dan is het altijd zo fijn dat het skip snel op gang komt, hè? Ja, en dat is wel mooi aan die pipsters, hè? Maar hij komt wel dichtbij. Ja, en je kan het net zien, hè, maar ik bedoel, de gat is grut. Ja, dat is af grut genoeg, laten we het zo zeggen. Ja. Geen protestsituaties, maar Nou, een mooie street. Dus bij Grauw, zowel Grauw als Janne Wat zal dik tevreden werden. Ja, dan ben deze twee wel duidelijk. En nou, als we nou inzetten met voor de gokkerij door we echt wel in en twee Janne Water, of Grauw en Janne Water. Ja, maar nog even op dit toontje. Ja, vaak wel te zetten. Maar achterin, daar in die middenmotor, wie het toch wel verschrikkelijk spannend. Ja, dit is een toontje van de Vagel, die mooi zo rijdt. Die had niks met wedstrijdwetter te maken. Maar daar in de middenmoot, daar is ook een heel soort gebeurd. Ja. En dan mooi, als we dan sjuggen, Akrum ziet er in het begin heel mooi bij. Die zit nog het ziende plak. Het Vingen, die zie je bij het kopgroepje, die ziet Jorgen. Leeuw, het kwam toen even heel hard op. En die zit nou op 8. Ja, dat bent toch wel degene die Juwet de slag wat verlennen, hè? Ja, Akram, ik verrast dat hij toch wat voetzakken is. En Jervin en ik, ja. Nou, Langwaard ziet vanuit het begin al wat achterin. En als er één green is, ja, dan ja. Maar Harmens zal er ook meer van verwachten, hè? Ja. Maar wel lekker, ik heb nog wat positieve verrassingen, hè? Net, die keurig, vijfde plak ontnota. Drachten, wel een protest, ja, maar... meer dan verrassend, ja. Maar, heel goed, heel goed. Ja, en Huzum hebben we hier dan net station, hè? Nee. Ik kan hier op het trek en prees op een sexte zonde plakje. Ja. Maar... Ja, en dan we hier het even wat spannend maken, maar dan is het gat nou toch wel weer behoorlijk rut worden. Ja. Weer een 120 meter.
zelfs weer een beetje uitroen in het kruisrak. Nou, daar hiest het al over. Hè? Nou, ja, had ik wat leiden knoeien, maar die vaak wil tonnen volgens mij. Het helpt dan ik net. Maar deze beiden meidjes ook wat, ja, naar achteren nek. Ja, want voordat Drachten en Lemmer er binnen. Drachten naar stuurboord, denk ik. Lemmer op bakboord op in. Krijg ik zo. Ja. Liek het Lemmer nou voor ja, dat Drachten deel te gaan, hè? Helemaal goed, ja. Nee. De laatste keer, trot tienje, met de grote E achter op de reg van Jennewoud. Daarvoor zorgen we in dezelfde kleur shirtjes de bemanning van Grauw. Het is net zo traditioneel meer, hè? Al die kleuren en die snelle polootjes. Nee, dat wel. De Ebelinne die ziet dat straks bij de starter voorop. Die man wint nog traditioneel gekleed. Ja. Ja, ik denk net dat we Gerrit in Fries kostuum krijgen op de achterding. Nee. Nou, dat wel netjes, dat zou ik gelijk binnen. Ja. Dat, nou, vroeger is het nog wel eens die blauwe overaltjes. Ja, dat stond ik altijd wel mooi. Ja. Grauw. Ja, het is bezield, dus dit is, dan is het beslist. Straks in je klapje, we gaan nog even in je ton, maar dat is een cruiserekje waar geen variatie in zit, waar geen mogelijkheden in zit om te vallen en God is ik grut. Dus... Nou ja, dan is ook Grauw fouten maar die ben nog ontzettend scherp daar aan boord. Dat, Nou ja, krijgt als Jennewoud even zo'n vaagultontje en dan bleef hij dat ketting achter het zwutje maar dan... Ja. Maar als ik nou Grauw gaat heel weer naar de tonnen. En dan is het finishje tussen de Nederlandse en de Friese vlaggen, volgens mij. En dan mag je zelf weten welke kant van het eiland dat ze del willen. Ja, dat is geen onderdeel van de wedstrijd. Nee, in het verleden dan wordt de discussie geweest. Dan mag je er echt omheen of mag je eronder terug. Maar als je met die tonnen nog gaat, dan is het op naar de finish. Tenminste, dat we goed geïnformeerd ben. Ik ga geen finishvlag als jong. Maar ja, hier... Daar geven we maar vanuit. Ja. Nou, we jaloeren van niks praten. Ja. Maar waarin ik al... het is 20 voor 12. Het is... Ze hebben ik genoeg ontwaken om voorin te komen, maar achterin te zielen. Dus de wedstrijd is mooi. Ja, dan even het beeld van de noemer Treien. Dat is toch Lemmer, hè? En dat is Lemmer. Die is Drachten voorbij. Had Drachten hem nou voor gaan litten? Of ja, nou dat zullen we nooit weten. Maar de rode vlaggen hing het nog. En de green en ik. Ja, als je het worstelt, hadden ze die helemaal knap van Lemmer. Ja? Want op een gegeven moment lijn ze derde, vierde en toen alleen op een gegeven moment negende. Ja. En nu toch weer naar de derde plak. Dus die zal ik dik tevreden wezen. En had Lemmer dat protest net terugzet en de Drachten houdt het vierde plak. Maar hij krijgt Drachten toch zo'n punten omdat ze daar die 3 punten erbij krijgen. Maar er staan op het stuit is Visser, Pietersma in het klassement. En dan hebben we het over 4 verschillende meesten mee duidelijk te wezen. Ja. Er is al wat in ontknopen, ligt het? Ja, dan versteert hij gewoon met de leren. Ja, hoop ik altijd voor nog. Maar ja, het is een wedstrijd en er zijn protesten bij. Ja. En als het net naar 5 komt er dan hier nog stuurboord doen. Nee. Oh. Ik zal er net van deel kennen hoor. Nee, het is keurig. Echt netjes, ja? Ja. Dus ik denk dat die top 4 wel dik tevreden is, alle 5. Absoluut, want de start van de Snekerpan weer toch in je van de allerminsten haast tenminste van wat nou voor inzielt. Ja, in ieder geval in de dubbele cijfers bij de eerste ronding. En het houdt altijd een goed gevoel als het naar voren zielig is. Hè? Ja. Grauw die dan onderste ton is. En dan is het nou op naar de finish. Nog een slagje naar de Walta daar. Ah, dan is toch echt dat kwam die eerste slag volle heger uit. Hè? Kon haast onder het eiland trouw. Die wien is toch behoorlijk rommen uit Noorden.
Even de tonnen. Net reisje. Nee. Maar wel mooi tuig. Bij de SK's. Dat is ook wel een iets verschiltje. Bij de IFK's, hè. Daar mag je niet een onderdeel het skippen, de tonnenrijdje. Nee. Nou, dan huizen men hele mannen. En goed is wat zijn. Wat zijn ze hier dan nog stuurbaar doen komen, denk ik. Nou, ik rode met de motor, maar jouw rek nog. Heerenveen. Toch Akkerum en Langwaard die daar wat achterin zitten. Ja, dan En Staren. hier even de track and trace. Even heel snel. Weer alle skippen leiden. Er zit ik een heel team die dit al hier in de gaten houdt. Maar al hier transponders die op die scootjes zitten. En ja, er zit wat mooi atmosferische storingen. En soms dan valt het even voort. Maar heel mooi middel om te zien. Ja. Hoeveel meter en hoe snel ze gaan. Grauw. Ja. Alweer. Hier is de ontspanning nou wel duidelijk. Ja. Die zielt op de finish on. Nou zullen we de kotter nog laten lezen, maar... Mooi in de tram. Giek haast in de midden, hè? Ja, maar ik het helm had laten, nou ja, dan nou even een drukje naar beneden, maar... Je wordt al... Voor de sponsoren? Ja, daar weer er. Ik had Scott net jet, maar we zullen ze klappen. Het is Grauw, de kampioen van 2009, 2018, 2017. Nee, ja, daar wie het Scott. Ze willen al wat jij rondklappen, dat koe ik. Maar die wint de eerste dag hier op de Pikmaar bij Grauw. Ja, zeg het even. Dat gliedert heel wat van Douwe Visser af. De kop is er al. Ja. Netjes, hè? Keurig zielt, gelijk vanuit de start. Niks meer voor het doen. Heer en meester. Zeg hier het boek van Douwe Visser leuk. Maar het wordt een serie à la Lou de Jong van de 12 Wereldoorlog. Daar kan wel een PME-deal bij komen. Ja. Want ik, Douwe Visser, neef Douwe Visser, is herenmeester op de Pikmaar. En dan geven we nou even een keertje. Ja, Ik bliksem, Gerard ik. Gerhard weer snel, maar Jim hebben hier een machtig mooie slagslijn. Ja, geweldig, super natuurlijk. Wat genieten. En het schip, dat doen we het weer. We zijn echt heel soort ontziekje geweest. En vanmorgen even zield. Peek van de week dak hem hier. Jongens, teken hem de laatste sloep. Ja, omheen. Omheen. Ja, komt het skip aan. Dus Douwe die moet eventjes goed sturen. Want we mogen hier geen ongelukken hebben verzels. Er komt een skip aan. We zitten hier vlakbij in de vaarroute. En ja, Douwe die... Oeh! Ik moet mooi Douwe, mooi. We gaan even door de wien. En ik moet mezelf even heel iets mooi... goed lukken, zodat we dat ding net in de hollen krijgen. Want dan heb je rare ongelukken. En zodra wij veilig zielen kennen, dan ken ik weer verder praten. Mooi Douwe. Ja, zou Douwe. Misschien kan Tammo het helmhout even oernemen. Dan kunnen wij eventjes verder praten. De Eureka komt er aan, Douwe, maar daar heb ik geen les meer van. Nee, die moet groter als dus dat verlenen we. Dat, ja, we hebben net al geen. Nee, precies. Hey, we gaan het even over die wedstrijd. Je hebt hier dadelijk al een hele mooie start. Ja, het weer saskifterig. We wel het ene moment moest boven wezen. Het andere moment beneden. Nou, we zijn we geen voor de midden. Dan pakken we altijd wat. En ja, toen kwam het precies bij ons te plak met Drachten. En wie we skitterend voor het veld langs. En ja, mooi zield. Maar het weer een prachtige route. En vooral, dat hij misschien wel zo'n ziet de Beustreia of de Grauwste Gleuf, maar krijg hoe je het nemen willen. Daar weer het was zo spannend, dat we haast nog spannender als een cruiserak. Daar ben we misschien wel 6 keer uit. En dan kwam elke keer de skippen van achteren. Die kwamen weer opzetten. Gerard ik. En die doet ze niet helemaal, hè? Ja, wij hadden het trein hier liggen. Nou, mijn lemmerhand kwamen we altijd op morgen. En ja, dat hier wij nou les van. Maar Gerrit het heel royaal zielt. Hartstikke mooi tweede. Ja, en wij een super eerste plekje hier op Grauw. Heerlijk. In uw verslag zag ik je altijd een keer de kerst hoe Douwe het wetter goed kent.
Nou, als je daar kent het. Hey jongens, we moeten even erom denken, hè, want hier hoort het wetter weer op. Dus we moeten even afgrijpen of... Ja? Ja, we moeten naar het eiland, dat toch? Nou, wij sluiten af. Door heeft het droog nog. Wij sluiten hier af. Ja, je moet eventjes de plak. En er wordt nog finishen, dus... Er wordt nog finishen, zei Geertje. Dus er komen nog alle je scootjes oer de lijn heen. Wij zijn het oerzicht even kwijt. Maar dit weer Douwe Visser, de kampioen SKS van 2009. Die zijn eerste wedstrijd pakt hier op Grauw. Jenne wordt ontnoot het tweede. Lemmer treien. En dan zal Drachten op het tweede. We hadden nog net zien dat er ik nog vlagen niet zitten bij Lemmer. Want dat is nog even nieuwsgierig. De vlagen hingen er nog heel tijd in. Dan is op het 5e plakje Snits op dit stuit. En dan komen er nog een heel soort skippen die ik nog heel dicht bij me kon zitten. Dan houden wij er Joet hier eerst mooi op. Maar Arjen de Boer, die is er straks nog weer. Mooi het nabeschouwing. Je gliek achterom. Dierentank en onmanje. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Het vierleppen, dat sjost bij Omroep Friesland. De hele simmer sjost de beste sprongen op uw extra livestreams. Het twakkampje in de Hollanders, het Koningsleppen, de NFM en het NK. Omroep Friesland, die is erbij. Sjog het op omroepfriesland.nl/vierleppen en op de Omroep-app. Ik ben niet eens echt zo onredelijk als ik eruit zie. Ben ik degene die niet redelijk... Het is niet een hele mooie taal, dat lieve dus. Nee? Sommige lui zeggen gewoon van, joh, dat is echt niks voor mij, dat ga ik gewoon niet doen. Taal is voor mij gewoon een instrument eigenlijk. Ja, als er hier nou niks wie en de meesten hier ik echt een leger IQ. Die shit is geen toeval, maar implemented. Want een white man, die staat in het centrum van het narratief. En dat is para, zie je niet, die schepen kwamen uit Europa, ja, over de oceaan. En dat je die shit zelf als een ark ziet, maar niet het dark zien. I guess omdat ze alles zo apart zien. Ja, Noorderwien is er even net in gewoon bij de simmervakantie. Maar 9 september ben we er zeker wel met dit programma. Op televisie. Zaterdag, zaterdagnacht en Snijdermoor. Mij natuurlijk optredens van bands, complete orkesten, maar ook solisten. En we praten ook nog heel vaak met nieuwsgierige gasten. Noorderwien, begin september, ben we er wel. Noorderwien live, bij Willem de Vries. Douwe Visser en zijn bemanning is werkelijk heer en meester op zijn eigen thuiswetter. Zij winnen de allereerste wedstrijd van de SKS 2022. Ja, Gele Tadema, ja, ik wist dat hij bij de favorieten jette, maar dat hij zo soeverein wezen zou, dat hiek net toch. Nee, dat kende ik net precies wat je denkt. Maar hij weer gewoon geweldig voort met de start. En, Wie dat het verschil? Wie dat het grote verschil? De start? Ja, ze winnen gewoon goed voort. Ja, dan wordt weer minder voort, maar die ron ik hut. En het mooie is, ja, houdt ze er weer door op het thuiswetter en voor eigen publiek naar 3 hier. Ja, dit is gewoon geweldig voor de Grausters. Dat wordt jong lang feest hier, denk ik. Maar ja, en ik voor die ploeg, jongen, dat is prachtig. Machtig. Ik weet hoe dat viel. Hij zelf ook wel won met Grauw. En ja, dat is gewoon het mooiste wat er is. Ja. Maar vertel eventjes, wat is dan het verschil? Wat maakt het Grauw nou zo volle rapper als de rest? Nou, ik weet niet dat ze rapper winnen, want Janne wordt weer rap, ja. Zeker voor de win en in het laatste kruisraak kwamen ze wat dichterbij. En Janne wordt moest gewoon van verder komen. En Grauw ik won een hele goede start en gewoon een degelijke wedstrijd. Ze rennen goed, maar ze rennen al heel goed. En als er dan bij de start net bij zit, zoals de Jouwer en een lang warme namen. Ja, als er bij de start net bij zit, komt er net samen terug in. Hè. Maar als het naar de uitslag zoals Grauw soeverein op 1. Maar Janne Wout zal dik tevreden werden met tweede plak. Lemmer zal tevreden werden met derde plak.
Jeroen. Snits misschien? Ja, ik tevreden met die een hele minne start. Ja, Snits is super tevreden denk ik met 5e plak. Maar ook Jeroen Pietersma, ondanks de groene vlag en het protest van Lemmer met 4e plak, ik denk tevreden. Ik verrassend. Ja. En dan ben er natuurlijk altijd gewoon die net tevreden wezen zullen. En waar denk je nou dat het absoluut een enorm chagrijnige kop aanstaan op bij het leidt? Ja, ik denk Harmen Brouwer van Langwarsel, chagrijnig werden. Rinus van de Jouwer. Nou, Sitzek natuurlijk van Heerenveen. Willem van Willem Zwager van Ljouwert. Ja, die hebben gewoon wel wat meer van verwacht. En ik ging nou dan met 8 jochen, halve 12 punten naar de Veenhoop. Dan weet ik hakkelotting net helemaal exact. Maar ja, er is altijd één auto start in de middenmoot, of een keer voorin en een keer achterin. Dus ja, daar krijg ik altijd wel wat punten. Maar als je maar gewoon de rust bewaren. Dit is de eerste wedstrijd. Sirin al hut, net een volle ding verhoren en gewoon manje bij Gazian. Maar vooral eventjes over Heerenveen en Ljouwert. Want het liep in het begin helemaal net zo raar bij die beide scootjes. En uiteindelijk lieten ze toch helemaal lezen. Waar gaat het dan mis? Nou, hoe krijgt de uitkomst bij die ton? Ja, maar ze krijgt achter de helft, kist er toch krijgt tussen. En Januari die dat heel goed. Lemmer zag ik helemaal af van het liep dat hij naar de tweede plak hoort. Maar dat is geen gelok, dat is geen tafel. Dat is stuurmanskunst. Ja, stuurmanskunst en op het goede moment de dingen doen die het maast. Maar dat is executiezillen. En dat is gelukkig net vanuit een boekje of vanuit de theorie dat het allemaal kan. Maar op dat moment de goede beslissingen nemen. Ja, dat is krijg ze met voetbal en met handbal of volleybal. Op het moment dat het erom gaat de goede beslissing nemen en het dan echt nog zou uitvoeren. Ja, dat ben wel dingen. En dat had Heerenveen en Ljouwert dus net goed in op dat stuk. Ja, net goed genoeg. Nee, dat wist dat net. Maar de verschil met ik zal iets. Als toen een heel procentje krijgt even te laat of wat ik maar best, dan krijgt even mist wat en de oor het het wel. Ja, dan wordt dit een verschil. Ja, en dat is mooi van dit scootjeszil. Iedereen kan winnen en iedereen kan lijst worden. Ja. De Lakens, dat is een mooie midden, hoor. Ik heb een prachtige wedstrijd, John. En we last van die heren die er nog tussen zitten. Maar ja, iedereen zielt gewoon maximaal. Met die groep is maximaal bezig. Ja, en als het 14 piepsters in SKS is, dan wordt altijd die een 14e. Dat kennen we ons. En ja, ik heb een mooie strijd, joh. Een mooie wedstrijd. En, er is een boek, hè, Douwe Visser van Snit. Dat is de krui van het scootjesiel. Maar Douwe Visser Grauw, wat is hij dan? Nou, je hoort in ieder geval de winnaar. En wat ik straks zei, hij had al wat te verliezen. Want hij is strijkerkampioen. Hij had wat te verliezen. Maar om het dan zat te doen, dit jouwt zo'n stimulans in die groep, jongen. Dit is voor de komende weken, ja, de Grauw, die kist maar opschreeuwen. Als wat? Als de absolute favoriet? Ze maakt je toch weer weer. Nou, daar is die zoveel druk op natuurlijk. Zij wie de favoriet, dus de 3 keer eigenlijk ook kampioen werden best. En dan maar dan zou je zeggen van misschien ik wel net, hè, want die oren die matten. En zij hebben al 3 keer kampioen best op Riegen. Nou, en die ontspanning, die spanning die ze hebben, als dat omzet is in een stukje ontspannenheid. Ja, dan, en het slagen met die start en de kist eruit blijven en die trim gaat goed. Ja, dan kist dit jouwt zijn stimulans voor de komende dagen. Ja, daar kun je wel even mee vooruit. Dus doos kroos nou op, Grauw, met grote chocoladeletters, de grote favoriet van het scootjesiel 2022. Nou, in ieder geval, Joert had het Shenlit dat ze absoluut erbij hebben. En ondanks dat het voorseizoen wat moeizaam was en ik nou wel wat vraagtekens hier en daar, best hij zeker een van de favorieten. Zeker. En hij is nog één, ja, was nog wat zezen, Tjen Harmen Brouwer, maar lang waar. Nee. Wat moet hij nou van? En wat moet hij vooral net van? Je moet niks verhoringen. Je moet gewoon zijn trots zetten. En gewoon terug met de dingen die ze dienen hebben. En als het een beetje pech has, dan wist je 14 of 13 of 12 of al. Hij stretch in de wudden, ja. Ja, dan moet je gewoon die rust bewaren en men je weer naar je ronde, naar je nieuwe kansen. Zo je debuteert, hè. En net 40, hè. Het is wel op een pipster, maar je maakt het wel eens in de buurt. Dat is al even nieuw. En die had wel in de IFK's wel minuten maken, maar dat is toch oors. Dit is de moeilijkste wedstrijd die er is. Op het laatste wedstrijd met een vliegende start. Dus net een volle verhoor. Het skip gaat goed genoeg, de ploeg is goed. Het materiaal is goed. Die komen wel. Gele, mag ik je dankzij voor die kundige analyse. We zullen hij vers nog een keer weer om de komende 2 weken. En nou ja, goed, ontan, zoek ik zeggen. Wij hebben in elk geval een prachtige zielmeertje hoorn hier bij de Pikmar en op een wierde hier. Maar Grauw als de sublieme winnaar van die allereerste wedstrijd van de SKS 2022. Wij zijn er manje weer. Dan zoek ik zeggen, en dan graag bij de Veenhoop. Dag.
het altijd maar recht. Ik ga met iedereen mijn liefde deelt. Vanuit de woorden is dit hoe het is. Ik haat een hut en een bos hier. Vanuit huis kom ik net vier. Je om je heen schijnt te zinnen. En ik ha altijd goed zin. Ik kom uit de woorden, wil je net bij. Ik hoef het niet, ik kom af naar de klei. Ik kom uit